Dames en heren, goedenavond. Wat een ongelooflijk volle bak op deze tweede, gok ik, lentedag van het jaar. Hier in Amsterdam, heel hartelijk welkom. Mijn naam is Jasper Henderson en ik mag al voor, meen ik, de vierde keer deze bijzondere avond, deze vertaalslag presenteren. De avonden zijn inmiddels, dat mag ik best zeggen, legendarisch. Ze zijn altijd stampvol. Het is een soort jaarlijkse clubavond van vertalers en geïnteresseerden die hier allemaal in grote getalen bijeenkomen om het feest te vieren dat vertalen heet. En ook deze avond staat weer bol van de verschillende facetten van het vertaalvak. Deze avond wordt georganiseerd, zoals altijd, door de werkgroep vertalers, door de SLA, daar bent u hier te gast, maar is ook natuurlijk mogelijk gemaakt door het Lira Fonds en daar zijn we ontzettend blij mee. Deze avond heeft ook een titel, Vertalen is een kunst. Nu denkt u allemaal natuurlijk, ja, dat klopt, natuurlijk is het een kunst. Maar we gaan het hebben over hele verschillende vormen van vertalen vanavond. En ik heb ze achter elkaar opgeschreven en het is een heel erg mooi rijtje. We gaan achtereen volgens referaten, essays, gesproken voordrachten, natuurlijk voordrachten, dat is dubbelop, horen over hertalen, vertolken, bewerken, verstrippen en het vertalen vanuit het Nederlands naar een andere taal. De mensen die dit voor u gaan doen, dat is een andere volgorde dan u hier achter mij ziet, dat zijn achtereenvolgens Ivo de Wijs, Jan-Pieter van der Sterren, Janine Brocht, Barbara Stok en David Kolmer. En dat is nog lang niet alles, want voordat we met z'n allen gaan borrelen, nog even gaan converseren, gaan napraten, worden ook nog de twee prijzen, de jaarlijkse prijzen uitgereikt en de trofeeën, mag ik wel zeggen, de loodzware trofeeën, die ziet u hier rechts van mij op dat tafeltje, die houdt het nog net. Dat is de vertaal Engel en de vertaal Duivel. En Martine Vosmaar, de voorzitter van de jury, die zal daarover het juryrapport aan het eind van de avond uitspreken. Voordat we gaan beginnen, mag ik u namens de SLA vragen. U heeft op uw stoel, als het goed is, allemaal enquêteformulieren gevonden van de SLA. En als u zo vriendelijk wilt zijn, doe het nou niet tijdens de voordracht, want het is zo ongezellig. Maar gewoon na afloop, dat u die even invult. U kunt die ook vervolgens opsturen of weer achterlaten. Het gaat over de SLA als fenomeen, als organisatie die al dit moois allemaal doet in deze stad. En de vraag is eigenlijk, wat vindt u daarvan? Volgens mij heb ik nu alles wel even gezegd, behalve dat het fijn is als u allemaal even uw mobiele telefoons uitzet en andere dingen die eventueel geluid kunnen maken tijdens de voordracht, want dat is ontzettend storend. Dan gaan we nu naar de eerste spreker van vanavond. En het mag eigenlijk wel, nee, daar komen we zo wel. Deze man, u kent hem allemaal ongetwijfeld, is werkelijk een man gemaakt van taal. Een man van taal, want wat heeft hij allemaal niet gedaan op dat gebied? Hij heeft theaterprogramma's gemaakt, cabaret. Hij heeft teksten geschreven voor grootheden als Jenny Arian, als Joep van het Hek. Hij heeft de liedjes geschreven van vele en vele musicals. Hij heeft prachtige dichtbundels geschreven, ook naar aanleiding van zijn presentatorschap van Vroege Vogels. Hij heeft een 30-tal kinderboeken, zeg ik uit mijn hoofd, op zijn naam staan. Het houdt allemaal niet op. Waar hij vanavond over gaat praten zijn twee bewerkingen die hij heeft gemaakt van twee 19e eeuwse klassieke Nederlandstalige teksten. Het gaat om Woutertje Pietersen,
beroemde teksten van Multatuli. En het gaat om de camera obscura van Hildebrand, Nicolaas Beets. We mogen heel blij zijn dat hij hier vanavond is, want hij kwam naar me toe en ik zag het eigenlijk niet zo goed. En dat is alleen maar een goed teken, want hij heeft een enorme operatie ondergaan en hij is herstellende van een vreselijke wond, zoals ik mag zeggen. Daarom zijn we hier ontzettend blij en mag ik een extra hard applaus voor de eerste spreker van vanavond. Dames en heren, Ivo de Wijs. Ja, ik maak niet iedereen blij met mijn medische verhalen, maar er is bij mij verwijderd een wartintumor hier in dit gebied. En daar zitten nogal wat zenuwen, dus die hele boel is totaal opgezet en dat infecteert ook mijn spraak helaas een beetje. Ik heb voor eeuwig het gevoel in mijn oorlelletje moeten opgeven, weer een erogene zone, minder dus. En ook het oog doet het niet helemaal goed, maar misschien komt het allemaal weer in orde. Ik heb een foto meegebracht, u zal laten zien hoe ik er eigenlijk hoor uit te zien. Ja. Ik heb Woutertje Pietersen van Multatuli bekort en bewerkt en ik heb de camera obscura van Hildebrand, also known as Nicolaas Beets, bekort en bewerkt. Over die woorden bekort en bewerkt, die gebruik ik eigenlijk met opzet. Dat ik een beetje hekel heb aan dat toch wat bedachte woord hertaald. Het spijt me. Hadden we ineens weer het woord demotie. Dat was dan weer het tegengestelde van promotie, dat je ouder werd en toch minder ging verdienen. Datzelfde bedachte ervaar ik een beetje bij hertaald. Maar het dekt in mijn geval ook niet helemaal de lading, want ik zet die boeken niet alleen om in hedendaags Nederlands. Ik kortwiek ze ook, ik hak erin. En ik heb het trouwens niet bij twee boeken vergelaten. Ik heb ook nog 13 19e-eeuwse griezelverhalen bewerkt in het gruwelkabinet. Ik heb de Meijer van Gorter bewerkt tot hoorspel voor het radioprogramma Vroege Vogels. En ik heb de Jantjes van Herman Bouber bewerkt voor theater. Hier is meteen mijn eerste hint. Als u zich met de letterkunde van voorbije eeuwen wilt bemoeien, maak er dan een film van of een toneelstuk of een musical of een hoorspel. Maar geen boek. Want dan heb je tenminste geen last van die verschrikkelijke doorgewinterde literatuurkenners. Dat kleine maar machtige rotverbond van Neerlandici en vakjournalisten. Die komen gelukkig nooit buiten, die zien nooit een film of een toneelstuk. Die zitten in hun knekelhuis als Rijnvis Feit op het kerkhof. Zo, hier komt nog iets bij. De Jantjes is geloof ik ook geen literatuur. Waarom niet, dat weet ik ook niet. Het gaat over een boeiend stuk vaderlandse geschiedenis, het kolonialisme. Het is bijna 100 jaar oud. Het heeft onvergetelijke regels opgeleverd. Als de tros wordt losgesmeten, breng je een aapje voor me mee. Noem maar op, razend populair. Het wordt om de 7 jaar opgevoerd en iedereen kan de liedjes meezingen. Maar misschien maakt die populariteit wel dat het geen literatuur is. Ik vermoed heel vaak dat de kenners die ik net al even hekelde het helemaal niet prettig vinden als iedereen het zomaar kan begrijpen en aardig vinden. Dat is niet de bedoeling. De literatuur is van hen en van niemand anders. Zwa. Woutertje Pietersen en de Camera Obscura zijn totaal verschillende boeken die een bewerker, annex bekorter, voor verschillende problemen zetten. Multatuli schreef een groot aantal bundels met ideeën. Hij spelde dat nog met twee E's. En het verhaal van Woutertje Pietersen zit in die bundels verstopt tussen andere stukken. Van Multatuli mocht dat verhaal van Woutertje Pietersen eigenlijk niet losgemaakt worden uit die totale ideeën. Maar dat is natuurlijk wel gebeurd. Meteen na zijn dood heeft zijn weduwe dat al gedaan, want die had honger. En later deed ook Garnt Stuyveling dat nog, hoogleraar aan de Universiteit van Amsterdam. En Donkersloot, ook een hoogleraar, heeft het ook gedaan. Enfin, die diverse compilaties die geplukt zijn uit de ideeën, die ontlopen elkaar een beetje. Het is soms ook niet helemaal duidelijk wat er wel bij hoort en wat er niet bij hoort. Ik ben zelf dat sprokkelwerk niet opnieuw gaan doen en niet al die bundels met ideeën gaan doorwerken op zoek naar de verhalen over Woutertje Pietersen. Ik heb me gebaseerd op Stuyveling. Dat was mijn hoogleraar aan de Universiteit van Amsterdam. Ik heb die man gekend. Ik heb gestudeerd aan de lerarenopleiding van de Universiteit van Amsterdam. Die bestond toen nog, want ik wilde graag leraar worden. Ik ben echter gestopt toen ik mijn MOB-diploma had. Want toen werd de universiteit overspoeld door een democratiseringsgolf. En daar had ik helaas geen tijd voor. Ik had toen al een cabaret, een baan en een vrouw.
volgorde is niet helemaal goed. Een vrouw, een cabaret en een baan. En ik had geen tijd voor democratisering, het spijt mij. Bovendien ben je met MOB al bevoegd voor de hele middelbare school. Dus wat zal je verder nog? Ik heb dus nooit mijn doctorandestitel gehaald, waardoor ik, en dat spijt mij, in de ogen van de gediplomeerde literatuurproevers natuurlijk toch een cabaretier ben gebleven die met zijn gore theatertengels aan onze onvergankelijke meesterwerken heeft durven frutten. Ja, het is vreselijk, er gebeurt wat. Het boek Woudertje Pietersen, u bent er vast ooit aan begonnen, begint als een knetterende machinerie. De schrijver heeft een zeer goed en voor die tijd geheel nieuw onderwerp. Het leven van een kind, een fantasierijk kind, een kind rijk aan gevoel en dat in een benepen burgerlijke omgeving. Een rijk thema. En Multatuli is meteen op dreef, de vonken spatten van de pagina's. Het is een genoegen om dat begin te lezen. Maar van lieverlede verliest hij helaas totaal zijn greep op de vertelling. Hij wordt wijdlopig, hij raakt de weg kwijt in zijn eigen intrigen en hij kan ook het eind niet meer vinden. Dat zijn allemaal persoonlijke constateringen. Toch kunt u mijn bevindingen controleren. Ga gewoon maar eens Woudertje Pietersen lezen. Zodra u iets over de helft bent, valt u in slaap. De rek is er dan ook totaal uit. Het boek wordt saai. U snapt het al, het woord saai, dat moet je natuurlijk nooit gebruiken, dat is taboe. Dus daar kwamen ze aanrollen hoor, de Multatuli-kenners. Als het al saai is, Ivo de Wijs, dan is dat de bedoeling geweest. Er is natuurlijk nooit een auteur geweest die met opzet wilde saai, wilde schrijven. Het is gewoon saai. Nee, en u moet weten, Ivo de Wijs, het boek is verwerkt aan Tristram Shandy van Lawrence Stern. Nou, ik weet niet of u dat ooit gelezen hebt. Over saaie boeken gesproken, helemaal slaapverwekkend. Absolute boring classic. Goed, wat doe ik in zo'n geval? Ik pak de zaag erbij en ik heb Woudertje Pietersen teruggebracht van de 556 pagina's van Stuiveling tot 220 pagina's. Dat is een behoorlijk harde aanpak, maar ik vond dat het nodig was. Een belangrijke hint hierbij is, haal uw typdiploma. Ik dacht eerst, ik ga die hele tekst van Woudertje Pietersen lekker inlezen met een scanprogramma en in mijn pc. En dan ga ik rangeren in die tekst. Maar zo werkte het niet. Als je eenmaal besloten hebt dat je flink wil snoeien, dat je het werk helemaal naar deze tijd wil halen, dat het toegankelijk moet worden voor iedereen, dan is er eigenlijk aan elke zin wel wat te doen. En dan komt het er in de praktijk op neer dat je alles wat je wil overhouden opnieuw moet intypen. Voorzien u dan ook van een goede Een eindredacteur die verstand heeft van spelling. Want ja, misschien is het voor u geen nieuws, maar ik heb nog wel eens gedacht, als ik oud ben, en ik ben nu oud, dan ga ik wel weer eens wat les geven aan mensen. Ik ga wat hoofdhoekjes Nederlands leren, ik noem wat. Het zal er niet van komen. Ik beheers dat Nederlands niet meer. Ik beheers die spelling niet meer. De spelling is een ongenadig moeras geworden. Maar godzijdank, er zijn groene en witte boekjes en er zijn eindredacteuren die weten daar nog de weg in. Als je die hebt en laat je dat nakijken, moet je ook niet meer opnieuw corrigeren. Gewoon, zij weten wat goed is en dan hup, kan dat zo naar de drukker. Heel goed. De tweede helft van Woudertje Pietersen is als geheel dan wel saai, maar uiteraard houdt Multatuli zijn momenten. Het was natuurlijk een groot schrijver. Hij had er wel geen zin meer in, maar hij schreef door. Sommige zinnen, sommige alinea's wilde ik absoluut niet missen. En ik wilde ook de voortgang van het verhaal blijven bewaken, omdat de lezer toch uiteindelijk de belevenissen, hoewel minder interessant, hoewel minder flitsend beschreven, kon blijven volgen van de kleine Woudertje Pietersen. Het werd steeds minder boeiend, maar ik heb mijn best gedaan het verhaal vast te houden met de intrigue, zoals Multatuli die had bedoeld. Alleen veel vulsel kon daarbij weg, maar het werd niet te brokkelig. En ik heb ook nog een wijziging aan dat boek, maar dat was op verzoek van de uitgevers, het boek van een slot voorzien. Multatuli houdt er op een gegeven moment op, toen had hij helemaal geen zin meer in, hij is dan in halfweg. Dat kun je toepasselijk achten in het dorp halfweg. Gelukkig heeft hij het niet nog een keer zo lang gemaakt. Het houdt daar op en ik heb in 3 pagina's een soort mogelijk slot gecomponeerd van zo zou het kunnen aflopen, eventueel. En ook dat mocht natuurlijk weer totaal niet. Hè? Het was natuurlijk bedoeld als een verkoopstuntje van nu met een echt einde. Maar het werd niet gewaardeerd. Daar waren zij weer, de kenners van de literatuur. En wie dacht ik wel dat ik was. Het is een van de hardnekkigste misverstanden van die literatuurkennersclub, dat een bewerking het uitzicht op het origineel in de weg staat.
Dat is natuurlijk in het geheel niet de bedoeling. De bedoeling is desnoods om mensen naar het origineel toe te leiden. Wie een onverkochte en onbewerkte Woutertje Pietersje wil lezen, die kan het werk overal vinden. Al voor 4 euro, ik heb het nou even nagekeken, op boekwinkeltjes.nl. En er staan er niet 2 en niet 5 en niet 10, er staan er tenminste 60. Dat geldt evenzeer voor de Camera Obscura. De hoeveelheid camera's die op marktplaatsen en boekwinkeltjes wordt aangeboden, heeft mij verrast en ook een weinig verdrietig gemaakt. Het boek zegt de mensen niks meer en ze willen er af. Kijk, dit is Nicolaas Beets. De Camera Obscura van Beets is een heel ander boek dan Woutertje Pietersen. Het is een verzameling lange en korte stukken. En daar kun je een keuze uit maken, dat heb ik gedaan. Die korte stukken heb ik bijna allemaal weggelaten. God, wat een zoetsappigheid en wat een zouteloosheid tegelijkertijd. Zoetsappig en zouteloos. En een godsvrucht natuurlijk. En gemijmerij. Ik heb 3 korte stukken plaatsgegeven. En de lange stukken heb ik allemaal uitgekozen. Daar zijn beroemde bij. De familie Staastok. Onaangenaam mensen in de Haarlemmerhout over Nurks. Maar ook Gerrit Witse. Goed verhaal eigenlijk. Familie Kerger. Goed, hoe warm het was, hoe ver. Die kwamen erin. En ik heb alleen in die lange verhalen duchtig gewied. Ook daar weer. Want met Beets leidt weer aan een andere kwaal. Een andere kwaal is soms verwant aan multituli. Hij begint aan iets waarvan hij denkt, dat zal wel leuk worden. Ik heb een leuk karakter te pakken. Daar moeten wel leuke ontwikkelingen uit voortkomen. Maar die blijven vaak uit. Het gebeurt niet. Je ziet het wonder niet plaatsvinden. Nou, daar kom ik dan weer met mijn kettingzaag en ik zet die in de tekst en er verdwijnt weer het nodige. Waar het wonder zich niet voordeed, heb ik de complete episode weggehaald. Belangrijk is hierbij nog dat ik niet geloof in voetnoten. Eigenlijk bestaan voetnoten trouwens niet meer. Je ziet nooit meer boeken met voetnoten. Alle noten staan achterin. En bij die noten achterin weet je nooit waar ze precies bij horen. Is dit nou eindnoot 42 van hoofdstuk 6 of van hoofdstuk 7? Soms zijn die eindnoten doorgenummerd, maar dan krijg je ook weer bespottelijk iets. Oh, even kijken bij eindnoot 1052. Ja, dat is ook om zot van te worden. Dus weg daarmee met die noten. Ik wilde geen geannoteerde editie uitbrengen, maar eentje die voor iedereen toegankelijk en meteen leesbaar zou zijn als op het moment van verschijnen. Dat is af en toe heel lastig. Nurks stuurt de hoofdpersoon, de voortreffelijke Hildebrand, meer dan voortreffelijke Hildebrand, een steen. Waarom stuurt hij een steen? Omdat er op zondag tussen Haarlem en Amsterdam, tussen Amsterdam en Haarlem, geen post werd bezorgd, maar wel pakjes. Wat deed men dus? Men pakte een steen in een papiertje, deed daar een briefje bij en liet dat als pakje verzenden. En dat was de manier om nog post over te krijgen. Zoiets verdient eigenlijk een voetnoot. Maar ik vind dan toch dat dat maar in de tekst moet staan. Het kost je wat gepeuter, je moet wat toevoegen. Maar toch is dat uiteindelijk handiger dan wanneer je moet gaan bladeren. Oh ja, voetnoten van hoofdstuk 1 achterin, bladzijde. Oh nee, verkeerd. Dat is een zware rem op het lezen. Er is nog iets belangrijks. Toen ik met mijn bewerkingen en bekortingen bezig was, stiet ik op een student in Nederlandistiek die bijna master was, dus bijna rond. En die vertelde dat ze in het kader van haar studie de camera niet had hoeven te lezen. En Woutertje Pietersen trouwens ook niet. Te oud, te dik en te moeilijk. Toen schrok ik dus helemaal. Dus de gerenommeerde oude literatuurhistorici, die durven die boeken niet meer voor te leggen aan hun studenten. Maar tezelfde tijd gaan ze dwars liggen als iemand een poging waagt om het pad weer te effenen naar die klassiek. Er zijn veel oude werken waar ik van hou, maar daar kom ik direct nog wel even op terug. Eigenlijk heb ik niet eens, ik sta hier nog wel erg te blazen, maar ik heb niet zo slecht geboerd met mijn bewerkingen. Woutertje Pieters is herdrukt en is ook als luisterboek verschenen. Dit is de achterkant van het luisterboek. De foto's gemaakt bij Multituli thuis. Dat was heel gezellig. Hoeveel daarvan verkocht zijn, weet ik eigenlijk niet. Maar ik vond het wel leuk om het hele boek een keer voor te lezen. Hoewel het toch minder leuk was toen ik terug moest komen om de hoofdstukken 5 tot en met 9 nog een keer te doen, aangezien de airconditioning had aangestaan. Zowel Woutertje als de camera zijn uitgekomen als bulkboek. Dit is de bulkboekversie voor de middelbare scholen. Ik heb hele aardige kritieken gehad, maar ik ben toch een beetje bezeerd uit het hele avontuur tevoorschijn gekomen. Bij de eerste geschetste
Bij de eerder geschetste harde kern van wetenschappers en vakjournalisten heb ik geen genade kunnen vinden. Het is niet leuk, ik waarschuw je dus, om dingen te lezen als Ivo de Wijs heeft het werk verkleuterd. Zeker niet als je zelf Ivo de Wijs bent. En tegen kritiek kun je eigenlijk niet verdedigen. Ik hou bijvoorbeeld erg van dit werk, het groot liedboek van Brederode. Arend Pieter Gijzen met Nieuwe Jaap en Leen, Boerengezelschap, S'nachts rust de meeste dieren, prachtige verzen uit 1622. Ik ben nu met pensioen, ik kan redelijk rijmen. Ik zou eigenlijk de tijd hebben om die verzen in een nieuwe jas te steken. En dat ga ik niet doen. Ik heb namelijk al genoeg te stellen met mijn gezondheid. Ivo. Ivo. Ja, Jasper. Het stak je echt, hè? Want ik heb ook gisteren een aantal van die... Ik heb een interview bijvoorbeeld gelezen met je uit NRC Handelsblad met mevrouw Etty over de vertaling van Woutertje Pietsen. Nou, ik heb zelden een interview gelezen dat zo hakkend bedoeld was. Het was één onaflatende stroom van verwijten en waarom heb je dit gedaan en hoe durf je dit. Het was echt... Mensen waren echt boos, hè? Mensen waren echt boos. Er was in Amsterdam zelfs een man die had gezworen, als hij mij tegen zou komen, zou hij me op mijn bek slaan. Dat is er gelukkig niet van gekomen, maar misschien moet ik hem nog tegenkomen. Maar kun je die heiligheid verklaren van die teksten, Ivo? Is het omdat de auteur het niet meer kan doen en dat men zich dat toe-eigent van wij werpen ons op als de hoeders van de pure... van de pure tekst. Nou, het is natuurlijk niet leuk als je, laten we zeggen, hoogleraar bent in de 19e eeuwse letterkunde. En dan komt Ivo de Wijs, goedeels uit een ander vakgebied. En die zaagt jouw heilige Woutertje Pietersen tot 1/3 terug. Dat is natuurlijk niet prettig om mee te maken hoe je vakgebied dan krimpt. Door iemand anders toedoen tot 1/3 van wat het eens was. Maar... Ik moet ook zeggen, men is ook een beetje labbekakken. Ik was bij het afscheidscollege van professor Marita Matthijssen, 19e eeuwse letterkunde, Universiteit van Amsterdam. Heel aardige vrouw, met wie ik nog gestudeerd heb, heel verstandig ook. Maar die houdt dan een slotcollege waarbij allemaal namen over tafel gaan die je alleen kent van straten. Borger, Helmers, Loosjes, Loods, etcetera, etcetera. En die hele zaal zit dan toch te kijken met gezichten van, ja, nee, Loosjes, die heb ik ook op een nachtkastje. Nee, Borgen, nee, die kan ik zo opzeggen als het nodig is. Nee, Helmers, die nemen we elke avond door. Nou ja, dat is natuurlijk allemaal onzin. Dat is een schemerwereld. Helaas is die oude letterkunde tot een soort... Je merkt het ook aan die studenten die het niet meer hoeven te lezen, dat het een beetje massagraaf aan het worden is. Ja. En laat ze maar oppassen, want dat zou ik zeer betreuren. Ja. Ferdinand Huik is een hartstikke leuk boek. Sarah Burgaard, mits bekort door mij, zou een leuk boek zijn. Maar nu noem je weer een tekst. En Daphne van der Sla, die zal het met me eens zijn. We hebben allebei Nederlands gestudeerd hier in Amsterdam. Volgens mij moesten wij nog wel de Kamer Obscura lezen en Woutertje Pietersen. Ik heb het nooit gered. Jij wel? Gedeeld. Dus ik zou ontzettend blij geweest zijn, Ivo, met jouw bewerking. En wil je meer lezen? Pak het origineel, 4,50. Boekwinkeltjes.nl. Maar dan wil ik eigenlijk vragen, en om iedereen van overtuigen dat ze inderdaad die bewerking toch gaan pakken van wat is dan exact, wat is nou precies de schoonheid die nu wel weer terug zou komen van die twee teksten die zo door jou geliefd zijn, want anders had je het nooit gedaan natuurlijk. Klopt. Wat vinden we dan? Waarom moeten we nu die teksten, wat ontdekken we dan? Wat kunnen we dan nu weer lezen in die bewerking? Ja, die bewerking is in feite voor een deel een brug voor de mensen die naar het echte werk willen. En voor de ander wil het een buitengewoon prettige kennismaking zijn. Soms moet je als lezer geholpen worden in een bepaalde richting. Ja. Ik heb als kind hadden wij thuis alleen Bomans. Ik las Bomans en ik las wat Bomans vertelde over Dickens. En toen dacht ik, die Dickens, wie zou dat zijn? Dat is waarschijnlijk ook een schrijver. Daar wil ik wel eens wat meer van weten. En zo ben ik in Dickens terechtgekomen. En zo ben ik op het paard gezet richting Engeland. En dat... Nou, daar kun je met een paard niet komen. Maar dat doet er nou niet toe. Ik ben geholpen. Ik ben over de brug geholpen. Dat zou kunnen. En dat is wat mijn bewerking wil doen. Je mensen toch aan het lezen houden. In kennis brengen met wat er geweest is. Ja. En... Ik neem aan dat ik voor iedereen spreek, dat je er toch misschien in dat opzicht nog maar even moet overwegen om tijdens je pensioen maar te gaan beginnen aan Bredero en aan Sarah Burgaard. Dus dat zou ontzettend fijn zijn. Mag ik je hartelijk danken voor je woorden. Excuseer mij. Ivo de Wijs.
dames en heren, woorden brengen niet alleen via hun betekenis van die woorden informatie over, maar even zo goed via hun klank, via hun ritme. En elke vertaler, dat weten jullie allemaal als de beste, moet dan ook beschikken over een grote dosis muzikaliteit, waarmee hij of zij alle mogelijke details van een tekst kan overbrengen in een andere taal. Maar hoe doe je dat nou precies? Hoe haal je die muziek uit een tekst? Hoe haal je die verborgen ritmische laag, die klanklaag, hoe maak je die nou tot de allermooiste vertaling die je kan bedenken? En ik hoop dat de volgende spreker daar antwoord op heeft, want hij is niet alleen muzikus, hij vertaalde onder nog veel meer, die lijst is echt eindeloos, maar grootheden als Proust, Queneau, Apollinaire en Baudelaire. Dames en heren, een heel hartelijk applaus voor Jan-Pieter van der Sterre. Dat is handig, ja. Goedenavond, zeer vereerd dat ik hier voor u mag zijn. Zeer vereerd ook, heel blij dat ik iedereen weer zie, want dat heeft misschien te maken met dit, de vertaaldag over zichtbaarheid, onzichtbaarheid. Ik heb heel veel van u lang niet gezien en u mij niet. Nu zijn we weer bij elkaar. Ik mag u in 10 minuten een bestaan met 2 beroepen samenvatten. Dat valt niet mee. Ik ben inderdaad begonnen in de muziek en geëindigd in het vertalen. En tussen beide in was een periode van een combinatie. Ze zijn niet echt dikke vrienden. Muziek en vertalen. Ik kan in ieder geval niet werken aan mijn bureau als er muziek op staat, want dat vraagt te veel aandacht. Ik wil weten wat het is en ik wil weten hoe het gespeeld of gezongen wordt. Dus het is een kwestie van muziek of vertalen. In de muziek heb ik van allerlei dingen gedaan om geld te verdienen. Recensent geweest, dus zingen, koorzang, theorieleraar, pianoleraar, pianobegeleider. Zelfs in de bladmuziekhandel van Broekmans en Van Poppel heb ik een jaar gelopen. Toen later het vertalen erbij kwam, dacht ik in eerste instantie dat dat wel handig zou zijn. En dat ik op den duur wel eens boeken zou krijgen te doen waar muziek een rol in speelde. Of muzici, of die, wat die meer zei. Dat is eigenlijk nooit gebeurd en ook niet in een boekenweek met als thema muziek. En dat betreur ik verder helemaal niet. Het verbaast me een beetje. Want het maakt, kennis van zaken maakt bepaalde dingen eenvoudiger. Ik heb verder in de loop van de tijd wel kleine combinaties kunnen maken van beide werkkringen. Ik heb een bloemlezing gemaakt bij de Bezige Bij, stukjes vertaald van in een bundel van Andriessen. En zelfs een keer op een Queneau-avond achter de vleugel gezeten om mijn vertaling van Si tu t'imagines ten gehore te brengen voor een publiek met Kousbroek en Kampert, et cetera. Dat was wel een soort hoogtepuntje van het gecombineerde leven van de vertaler en de muzikus. Verder heb ik dus na zitten denken over waar muziek nu eigenlijk in vertalingen zit, of in de taal zit, of in de boeken zit die wij lezen. Als je in bed ligt en je werkt je door een klassieker heen, kan het gebeuren dat je je verbaast over over de zinnen die je tegenkomt en het eigenlijk niet begrijpt. En als je dan probeert in de stilte van de slaapkamer hardop wat te lezen, dan kun je tot de conclusie komen, hé, de boel rijmt. Of er zit ritme in, er zit muziek in. Ik wil eigenlijk zeggen, als je niet hardop leest, kom je de muziek ook niet tegen. Behalve bij poëzie. De muziek in proza is verborgen. Dus mijn vraag, waar zit de muziek in de literatuur?
Zal ik wat... Moet ik wat scherper formuleren? Ik zit te zoeken waar ik ben. Sorry, ik had geen zin om het op te lezen. Dus ik heb wat aantekeningen gemaakt. Daarom raak ik de weg wel eens kwijt. Waar wordt gesproken proza muziek? Dat is de vraag dus. Rijm mag niet in proza. Dat is denk ik wat iedereen in een vroeg stadium wegwerkt. Dus blijft wat dat betreft over het ritme. Je hebt natuurlijk allerlei andere stijlprincipes die je kunt bespreken, zowel in literatuur als in muziek. Harmonie, polyfonie, structuur, vorm, zuiverheid, thematiek en stijl kun je vinden in literatuur en in de muziek, maar dat zijn allemaal vage gebieden. Echte muziek vind je in taal, als je die hardop leest, en dan naar mijn gevoel in rijm, diverse soorten rijm, middenrijm, eindrijm, beginrijm, en in ritme, rijm en ritme. En ritme is dan wat mij betreft ook weer een heel vaag gebied, want ik kan me diverse collega's herinneren die bepaalde zinnen naar voren brachten en dan zeiden, dat ritme klopt toch niet helemaal, klopt toch helemaal niet, je moet het omdraaien, krijg je padam, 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 en dan klopt het wel, vind je niet? Ik vond dat nooit, ik begreep dat ook niet. De laatste weken heb ik me er wat in verdiept om te zien wat nou eigenlijk het ritmebegrip, een fraai ritmebegrip voor mij is in poëzie. In proza, straks krijgen we het over poëzie. En ik heb geconstateerd dat ik daarvoor wil een regelmatig ritme, maar een regelmatig ritme dat geregeld wordt doorbroken. Want er is weinig zo erg als een dreun, iets wat alsmaar doorgaat. Een paar kleine voorbeelden. Als ik zou hebben staan in de eerste versie, de tijd begon weer te stromen, dan zou er in de tweede versie komen te staan, de tijd begon opnieuw te stromen, ondanks het registerverschil. Hier heb ik een zinnetje, hij beschreef in details de geschiedenis van het tuinieren. Dat lijkt een heel gewone zin, maar ik vind dat een geslaagde zin, omdat het een regelmatige seriale pest is. En de regelmaat wordt doorbroken door een accent op een onbeklemtoond woord van. Hij beschreef in details de geschiedenis van het tuinieren. De geschiedenis van het tuinieren. Dus een heel natuurlijk lopende zin met toch een regelmatig ritme. Volgende. Maar hier in deze nacht was het enige wat ik kon horen en voelen zijn hart en het mijne. Daar heb je een andere onderbreking van de cadans door het nadruk op het zijn. Dus die zin mag van mij ook blijven staan. En tot slot, hij pakte zijn boekjes en ging er als een haas van tussen. Dan heb je twee soorten ritmes na elkaar, triolen en duolen of achtste of hoe je het noemen wil. En dat past dan bij de inhoud van de zin. Je hebt natuurlijk nog andere ritmische effecten. Bijvoorbeeld het plump buck mulligan. Als je daaraan denkt, bonkig proza heb je daar. Of syncope. Toen plots de hemel naar beneden kwam, of de fermaten, maar ineens, puntje, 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 ging het licht aan. Dat is natuurlijk een kinderboekeffect, maar goed. Hier heb ik dus een van die boeken voor nodig. De eerste zin van een vertaling van een boek van Queneau over soldaat Bru vind ik nog steeds heel geslaagd. Zonder dat hij het wist, keek ze hem telkens na als hij voorbij kwam, de winkelierster langs de zaak, soldaat Bru. Dat is ongeveer hetzelfde ritme als in het Frans. Een vrij lange zinnetjes die steeds korter worden en uitkomen bij de hoofdpersoon. En dan is er nog één, de eerste zin van het boek door Martin de Haan mij vertaald, eerst zo'n zin van Ravel van Echenoz bleek een Alexandrijn te zijn. Dat zagen we niet de eerste dag, maar wel vrij spoedig. On s'en veut quelquefois de sortir de son bain, is het in het Frans. Je vindt het wel eens spijtig om uit bad te moeten.
Het is een ander soort Alexandrijn met een ander ritme, maar het is ook keurig in tweeën gedeeld en 12 lettergrepen. Dat is het proza, ritme in proza. Krijgen we natuurlijk poëzie. En er is vrij veel rijmde poëzie van mij gepubliceerd die ik graag eigenhandig uit al die bundels zou willen scheuren. Want ik heb er heel lang last van gehad dat ik vond dat alles over moest komen in de vertaling. Alle vormelementen uit het origineel moesten terugkomen in de vertaling. Nou, daar ben ik een beetje van afgestapt. In de tijd dat ik een bundel mocht samenstellen en vertalen met poëzie van Apollinaire. Die man leefde zo 100 jaar geleden, ruim 100 jaar geleden, in de tijd dat alle kunsten op zijn kop werden gezet en alle regels overboord gegooid. En hij doet daar heel druk aan mee. Experimenteren van begin tot eind. En dat dwong mij ook tot experimenteren, om de Alexandrijn te halveren of te verdubbelen, of allerlei trucs met het rijm uit te halen. En dat heeft me in feite losgeweekt van die strikte regelmaat en de strikte verplichting om alles te doen wat er in het origineel staat. Maar toen kreeg ik de volgende opdracht, dat was een bundel Baudelaire. En die leefde natuurlijk krap een eeuw eerder, toen de regels nog streng waren. En ik heb daar mee geëxperimenteerd, ik heb erover nagedacht en besloten, ja, ik kan dit doen. Ik kan dit vertalen met rijmen en ritme en alle andere effecten, alle soorten klinkers die hij gebruikt, alle soorten registers die hij aanspreekt. Maar dan heb ik 40 jaar nodig en dat vindt het fonds vast niet goed. Dus, wat doe ik? En ik laat iets vallen, heb ik besloten. Eén van die vormeisen heb ik laten vallen en dat werd het rijm. Ik ben absoluut geen rijmhater. Er is ontzettend veel prachtig rijm van Vondel tot Annie M. G. Schmid. En een zinnetje als: in de herfst zijn bejaarden op hun sterfst, zal denkelijk ieder verzoenen met de eigen wijsheid van poëzie, met het genie van poëzie. Dus ik liet het eindrijm vallen en hield over het halfrijm, het beginrijm en het ritme. En natuurlijk de inhoud en de geest van de man. En ik denk dat de geest van de man door die vrijheid die ik me heb verworven, door het rijm weg te laten, goed naar voren is gekomen in de bundel die uiteindelijk is uitgekomen. Natuurlijk moet je ook daar bij het halfrijm en bij het beginrijm en bij het ritme ook in poëzie doseren. Je moet zorgen dat er geen dreun komt. Ik kan me herinneren dat er een recensie stond van een andere complete Baudelaire met als titel padam, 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 padam. Ja, dat moet je dus inderdaad voorkomen. Ik zal gewoon een vrij willekeurig voorbeeldje geven van wat het geworden is. Het had ook heel anders kunnen worden, maar het is om te laten horen wat voor soort taalspel ik uiteindelijk gevonden heb. Vaak vangt het varensvolk dat naar ontspanning haakt op zee een albatros, zo'n grote watervogel, hun trage reisgenoot, escorte van het schip dat zich laat glijden over diepe zilte baren. Maar amper hebben ze hem op het dek gezet, die koning van het blauw of houterig, timide, sleept hij doodzielig die twee grote witte wieken aan weerszij van zijn lijf als spanen met zich mee. Hoe slap onhandig is die reiziger op vleugels. Zo net nog mooi en nu zo lelijk en komiek. Eén zeeman plaagt hem, houdt zijn pijpje bij zijn snavel, een ander aapt hinkend de lamme vogel na. En zo in die laatste zin, dat hoort u wel, daardoor breek je de cadans door ook de zin te laten hinken.
Het laatste couplet staat op de voorkant. En dat was niet de vrolijkste dag uit mijn vertalersbestaan. Toen bleek dat ze in de derde regel een lettergreep te veel hadden gedrukt. Maar gelukkig staat mijn naam heel klein op de voorkant. En dus geldt ook hier, daar heb ik mezelf deze week nog mee getroost. Als iemand dit leest in de boekwinkel of waar dan ook, leest hij het zacht. En dan komt hij dat niet tegen. Want als je zacht leest, dan hoor je de muziek niet. Ik heb ook beseft op een gegeven moment dat de blinden en slechtzienden onder onze taalgenoten een heel ander soort literatuur voor hun neus krijgen als wij, als de zienden, omdat zij de klank horen van begin tot eind. En ik denk niet dat iemand die stil leest die klank hoort. Dan heb ik nog een toegift als het goed is. Oh ja, een overeenkomst tussen beide bestaanden die ik heb gehad, bestaan van muzikus en dat van vertaler, is naar mijn gevoel die van de dienstbaarheid. Je bent als vertaler, als muzikus, klassiek muzikus moet ik wel zeggen, dienstbaar aan de componist en de schrijver. En je moet hun werk interpreteren en zo goed mogelijk voor het voetlicht brengen. Dat is zwaar werk. En werk dat niet op de voorgrond geplaatst hoeft te worden. Ik was ook niet op die vertaaldag, omdat ik dit eigenlijk wel genoeg vind, zo die kleine lettertjes, die hoeven niet groter. En eigenlijk had het ook niet voorop gehoeven. Achterop was, het staat ook achterop. Achterop had ook gekund, of binnenin. Het geldt alleen voor mij, maar de bescheidenheid die bij beide hoort, hebben beide beroepen gemeen. Voor mij is een vertaler iemand die na een kort zinnetje vol anapesten en na een klein buigentje zich van het podium spoedt. Dank u. Jan Pieter, voordat je echt van het podium spoedt, mag ik je heel even tegenhouden. Ik wilde eigenlijk, terwijl ik naar je zat te luisteren ook, en het vergeef me misschien, maar ik wilde echt zo'n Matthijs van Nieuwkerk vragen van De Wereld Draait Door. Van de muzikaalste tekst die je ooit onder handen hebt gehad. Wat is nou pure, jubelende, muzikale tekst waar je aan hebt kunnen werken in je carrière tot nu? Het origineel bedoel je? Ja, wat is voor jou een echt waar muziekstuk in taal? Dat is er niet één, maar die t'imagine bijvoorbeeld, dat is puur taalspel en muziek. Oké. Okay. Ja. En wat doet dat? Is dat iets wat je dan de hele dag doorleest? Dat je bijna ook de woorden vergeet, dat je puur alleen geniet van de klant? Komt dan vooral jouw muzikus zijn naar voren? Maar dat hoort een beetje bij Cano, ja. En bij anderen, we krijgen straks Annie M. G. Schmid. Zeker. Ja, begrijp ik. En heb je ook wel eens het tegenovergestelde? Ik kan me voorstellen dat het feit dat je muzikus bent, je ook kan tegenwerken op een gegeven moment. Hoor je, als je andermans teksten leest, of nou vertaling is, of dat er eigenlijk een soort atonale, een cacophonie ontstaat in je hoofd, dat je bijna pijn in je hoofd krijgt van het lezen van die tekst, omdat er zo slecht wordt omgegaan met ritme. Ben ik inderdaad vergeten. Toen was ik de weg aan het zoeken daar in mijn papieren. Een van de problemen van het vertalen over muziek, als een schrijver over muziek schrijft, dan merk je al gauw of hij iets van muziek weet. En heel veel schrijvers weten niet zoveel van muziek. En bovendien is het moeilijk om over muziek te schrijven. Mm-hmm. Om over alle aspecten van muziek te schrijven. Maar zeker de technische aspecten. En dan moet je gaan zitten analyseren. Wat heeft die schrijver in zijn hemelsnaam bedoeld? Bedoelt hij harmonics of bedoelt hij harmony? Ja. En toon en noot. En halen ze door elkaar. Cadans, tel, ritme. Dat soort zaken. En er was pas zelfs een schrijver die een scène had met een strijkkwartet. Dat, hoe zeg je dat? Als één man
opstond toen het bruidspaar binnenkwam en een bruidslied aan, een wals of zoiets aanhief. Nou, ik weet niet of u een stylist wel eens staand heeft zien spelen. Lastig, nee, ik zou het heel knap vinden. In de nek. Oh, nee, nee. Maar nou ja, dat kan dus niet. Nee. Ze weten er vaak niet zo heel veel van. Nee. Dan is het extra moeilijk om de goeie verder. Ik weet niet of dit een antwoord is op je vraag. Ja, ongeveer. En als je een nieuwe tekst onder handen krijgt, ga je er altijd van uit dat de auteur die je gaat vertalen zo goed over ritme en over de muzikaliteit van de tekst heeft nagedacht als jij zou willen? Of kom je ook wel eens van een koude kermis thuis? Dat je eigenlijk op een gegeven moment merkt van, ik zoek dingen, ik zoek een muzikaliteit die er misschien eigenlijk helemaal niet is. Kan dat? Bestaat er iets? Ja, maar heb je het dan over de muziek in de tekst of de muzikale aspecten van de tekst? Komt het niet overeen? Als hij schrijft over een strijkkwartet, is het iets anders dan wanneer hij muzikaal schrijft over... Dat bedoel ik. Het muzikale schrijven. Hè? Zoals dat je er ook achter komt, de eerste regel van Apollonius en Alexandrijn. Dat weet je. Dat is ook letterlijk ingestopt. Daar heeft iemand over nagedacht. Ja. Maar ik neem aan dat je ook wel eens teksten te vertalen krijgt waar dat minder goed over is nagedacht. Heb je daar ook minder plezier dan daaraan? Vind je dat het moet? Vind je dat het hoort? Er zijn ook heel veel scholen, zeker in moderne Nederlandse literatuur, die dat helemaal niet vinden. Als iets lelijk geschreven is, bedoel je eigenlijk? Ja, lelijk. Niet met een zwierigheid, met een zekere precieze muzikaliteit zoals je net beschrijft. Als dat bewust zo gedaan is. Harkerig proza moet harkerig proza worden. Ja, kaal, direct proza, zo heel veel onderwezen wordt in creative writing opleiden. Nee, je moet zo direct en kaal mogelijk schrijven. Feitelijk, korte zinnen, Carver adepten, dat soort iets. Nou, dat gruw je daarvan? Moet je kaal vertalen. Ja, maar dat maakt voor jou een tekst niet per se minder of minder prettig. Nee, als pianist moet je ook Beethoven en Stockhausen spelen. Nou, duidelijk. Snap het. Okay. Laatste vraag, Jan-Pieter. Ja. Je hoort, je denkt in muziek. De woorden zijn altijd muziek voor jou. Kom je problemen tegen in teksten die je gewoon niet kan oplossen, muzikaal gezien, in een Nederlandse vertaling? Qua klank. Ja? Natuurlijk, ja. Heb je daar foefjes voor? Kun je daarmee smokkelen? Denk je van, ach, laat maar zitten? Of schrik je er wakker van? Dat je, het moet wel. Douchen. Ja? Douchen. Dat is een tip. Even aantekenen. Er zijn speciale doucheproblemen. Dat vind ik mooi. Denk je er een beetje over en tijdens het zoek je de shampoo en ineens schiet er het goede woord naar binnen of de goede klank naar binnen. Dat is een van de oplossingen. Ja. Oké. Dankjewel. Ik vind het een hele goede douche. Dames en heren, Jan-Pieter van der Sterren. De eerste spreek van vanavond, Ivo de Wijs, die had het erover dat om een tekst nieuwer, fris te maken, toegankelijk voor een groter publiek, is om het te bewerken. En soms gaat dat, zoals hij zelf zegt, heel ver. Heel veel dingen weghalen, zelfs een heel nieuw einde toevoegen aan de tekst, om het maar weer wat nieuwer te maken, toegankelijk te maken. Maar wat als dat met toneelteksten moet? Bijvoorbeeld een toneeltekst van jaren, misschien wel tientallen jaren, een eeuw oud. Hoe bewerk je dat? Hoe hertaal je dat? Hoe vertaal je dat? Hoe maak je dat toegankelijk tot een nieuw publiek? Een van de dingen is natuurlijk dat de taak van een toneelvoorstelling is om die tekst zo goed mogelijk, het begrip daarvan, de kern daarvan, aan het publiek over te brengen. En daar hebben we niet alleen maar regisseurs voor, maar ook een beroep van de dramaturg. De dramaturg die gaat om de kern van de tekst zo goed mogelijk voor het voetlicht te brengen. Die zorgt ervoor dat een tekst intuïtief, theoretisch en intellectueel onderbouwd wordt. Dat is eigenlijk een soort officiële benaming voor de dramaturg. En in samenspel met de regisseur zorgt hij ervoor dat de publiek de tekst voorgeschoteld krijgt in de vorm van een toneelstuk. Onze volgende spreker is dramaturg en ze werkte samen met grote regisseurs als Gerard-Jan Reinders, Pierre Audi en Ivo van Hoven. En ze gaat ons vertellen over de moeilijkheden bij het hertalen en vertalen van toneelteksten. Dames en heren, een hartelijk applaus voor Janine Brocht. Schrijven, vertalen, bewerken, dramaturgie, jobhoppen tussen toneel, opera en dans. Voor mij heeft het allemaal altijd in elkaars verlengde gelegen.
In het theater wil je niet dat je werk bestudeerd of geanalyseerd wordt, tenminste niet in eerste instantie. Je wilt dat het ervaren wordt, dat je met een publiek je fascinatie kunt delen en ze kunt meeslepen in je eigen liefde, bewondering, lachlust of verplettering. Daarom zoek je naar de effectiefste verbeelding van het speelbare materiaal en bij mij begint dat vaak met tekst. Toen ik nadacht over deze avond en me afvroeg hoe ik eigenlijk was begonnen met bewerken, ontdekte ik dat mijn allereerste toneelvertaling, nu meer dan 35 jaar geleden, tegelijk ook mijn eerste bewerking was. Alleen had ik daar nooit eerder bij nagedacht. Het ging om het stuk Judgment van de Engelse schrijver Barry Collins. Het gaat over de getuigenis voor een tribunaal van een Sovjet-militair die in de Tweede Wereldoorlog met 7 collega's krijgsgevangen is gemaakt door de Duitsers en opgesloten onder in een toren. Maar de gevangenen worden vergeten als het front zich verplaatst. En zij zitten daar en zitten daar en zitten daar tussen de Russen en de Duitsers in. Het is een solotoneelstuk. De militair vertelt over de weerdegang van de groep mannen. Het begint met honger en dorst, dan loting wie van de 8 zich zal opofferen om zijn makkers te kunnen voeden. En wat begint als een verheven ritueel verwoordt tot puur cannibalisme en de wet van de jungle. 2 mannen overleven, 1 wordt gek en de ander is degene die de getuigenis aflegt. Het was een lang stuk, ongeveer 3 uur. En dat is voor een solo, voor 1 acteur, en zonder enige andere actie dan, we zouden nu zeggen, een talking head, is dat heel erg lang. De schrijver had me verteld dat de ervaring hem had geleerd dat de tekst het best functioneerde als de voorstelling ongeveer 2 uur en een kwartier in beslag nam. Ik geloof dat ik alles over vertalen en bewerken wat ik nu weet heb geleerd van de acteur die de solo ging spelen. En dat was de onvergetelijke en veel te vroeg gestorven Siem Vroom. Hij las de Nederlandse tekst keer op keer hardop en voor mij was het gemakkelijk om te horen waar het ritme niet deugde, waar de woordkeus je uit je concentratie haalde, waar de muziek van de tekst stokte. We bereiden onafhankelijk van elkaar de bekortingen voor, lazen de tekst met en zonder die kappen en bespraken die dan weer. De flow van de tekst, de muziek van de taal, de ruimte die de verschillende personages moesten krijgen in het verhaal van die ene soldaat, de golfbeweging van de spanning, de toenemende gruwelijkheid van de getuigenis, de climax van de onvermijdelijke confrontatie tussen de laatste 2 overlevenden. Fijn getuned en sober, maar indringend gespeeld, won de tekst elke avond het publiek voor zich. Afkeer en walging werden in evenwicht gehouden, waardoor fascinatie en empathie. 3 kwartier tekst was er uitgesneden, maar elk woord stond op zijn plaats. Ik kan Siem Vroom niet dankbaar genoeg zijn voor de fantastische crash course in theatertaal. Bekorten is bewerken, toegankelijk maken ook. Shakespeare's humor werkt nu niet of nauwelijks meer. Humor is veel meer tijdgebonden dan poëzie of tragedie. Maar de comedies van Shakespeare zijn naast de achterhaalde humor ook hartverwarmend menselijk en we willen ze dus graag zien en spelen. Heinrich von Kleist is een geniale toneelschrijver van rond het jaar 1800, maar hij schreef zijn stukken om ze in zijn vriendenkring voor te lezen. Ondenkbaar dat die hyperromantische, heftige en aanstootgevende stukken een kans zouden krijgen op de Duitse bühne waar de burgerij zojuist een eigen identiteit ontdekte en vierde. Zijn iets oudere collega, de dichter Friedrich Hölderlin, werkte jaren en jarenlang aan opeenvolgende versies en fragmenten over de dood van de filosoof Empedocles, zonder ooit te kunnen kiezen of afronden. Maar wat een fascinerend theatraal materiaal. Goethe schreef Faust II toen hij diep in de 80 was en zich niet meer wenste te bekommeren om opvoeringsmogelijkheden. Maar waarom zouden wij die krankzinnige reis door tijd en ruimte niet toch op het toneel willen zetten? Djuna Barnes schreef met De Beurtzang een dramatisch gedicht als een jungle, omdat ze tegelijkertijd wel en niet wilde spreken over het seksueel misbruik in haar jeugd. Onspeelbaar? Toch eens nader naar kijken.
Strindberg schreef 3 ondoordringbare delen naar Damascus om zijn geestelijke ineenstorting en periode van krankzinnigheid te beschrijven en daar en passant de vrouwen in zijn leven voor verantwoordelijk te stellen. Zelfportret van een ongehoord indringende poëzie. Alle 3 de stukken naar Damascus onspeelbaar in hun oorspronkelijke vorm, zowel voor een publiek van Strindbergs eigen tijd als voor nu. Maar al deze voorbeelden ook fascinerend om op het toneel te zetten en een publiek van nu medeplichtig te maken aan die fascinatie. Verzonk cultuurgoed, het opdreggen, het schoonmaken, het laten drogen, het oppoetsen, het flink luchten en dan laten zien hoe prachtig het is. Toegankelijk maken is een glijdende schaal. Je grijpt in op het begripsniveau, je grijpt in de taal. En, hier komt het vreselijke woord, je populariseert. Dat is geen fijn begrip, dus het is nuttig om je helder voor ogen te stellen dat je dat niet wilt. Eigenlijk wil ik altijd dat de bewerking net zo wild, onbehouden, verregaand en ingewikkeld is als het origineel. Alleen net zo dat het publiek zich niet buitengesloten voelt. Excessief werk moet excessief blijven. Alleen mag het publiek er niet door de zaal uitgejaagd worden. Voor mij was een leerschool in het bewerken van een aantal klassieke stukken voor jongeren. Een initiatief van Toneelgroep Amsterdam sinds zijn oprichting. Een groep 15 tot 20-jarigen spelen in een professionele setting een stuk dat verband houdt of hield met een voorstelling uit het reguliere repertoire. Dus Gijsbrecht in de grote zaal en dan in de kleine bovenzaal jongeren met een bewerking van Lucifer. Vorige week memoreerde minister Bussemaker van Cultuur bij het 25-jarig jubileum van Toneelgroep Amsterdam dat haar schoonzoon als 16-jarige middelbare scholier had meegespeeld in King Lear Junior in de regie van Alice Zandwijk en in mijn bewerking en hoe belangrijk dat voor hem was geweest. King Lear gaat over hoe het leven je ontglipt als je oud wordt, over het niet kunnen loslaten van ego en autoriteit en in laatste instantie over een gitzwart nihilisme. De bewerking ging die zware thema's niet uit de weg, al waren de spelers pubers. De taal was aangepast, de thema's niet. De ruis die voor jonge mensen veroorzaakt werd door de ingewikkelde taalvorm was weggefilterd. Ik heb een heel sterke herinnering aan 2 momenten uit die voorstelling, ook al is die bijna 25 jaar geleden. De eerste is het gefluisterde commentaar van het meisje dat een van King Lear's dochters speelde en dat bij de scène waarin Lear zijn land verdeelt met een sterk Gronings accent tot haar medespeler die haar man speelde fluisterde. Wij hebben maar een heel klein stukje land gekregen. En dan de scène waarin de verstoten zoon Edgar zich uitkleedde, bloot nog een sigaret rookte, terwijl hij het publiek uitlegde dat hij zich voortaan maar ging voordoen als een krankzinnige zwerver. Edgar werd toen gespeeld door Gilles Biesheuvel, die inmiddels al jarenlang een professionele acteur is. Populariseren is het woord dat ik nog steeds weiger te gebruiken voor mijn werk. Vroeger sprak ik wel smalend van een MAVO-versie, als ik nog mijn innerlijke wonden likte over materiaal dat ik met pijn in het hart en met woede in het hoofd toch had gekapt. Werkend in Duitsland leerde ik dat de MAVO-versie daar Strichversion heet. Bij de voorstelling van Das Käthchen van Heilbronn, ook weer van Kleist, in de regie van Gerard-Jan Reinders, bij de Städtische Bühnen Krefeld Mönchengladbach, je moet ergens beginnen met je internationale carrière, werd een tekstboekje uitgegeven dat regel voor regel aangaf welke teksten ik had gekapt, welke scènes verplaatst en welke verwijderd. Ik verwachtte publieke woede en protest over het vandaliseren van Duits cultuurgoed door buitenlandse barbaren. Maar Duitsers gaan daar bedachtzaam en geïnteresseerd mee om, wat veel stof tot gesprekken opleverde. En ik ben intussen ook veranderd. Die MAVO-versie, bijvoorbeeld van Kleist's Penthesilea, die ik 20 jaar geleden beschouwde als een te grote concessie aan een te kortschietend begripsniveau van een toch volwassen publiek, zou het vandaag de dag sowieso niet meer redden. Het publiek zou het geduld niet meer kunnen opbrengen voor een verhaal dat in eerste instantie ver en vreemd is en zich pas later in al zijn rijkdom ontvouwt. Want 20 jaar geleden was nog de wereld voor internet. De MAVO bestond nog, de wereld draaide nog niet door.
Als gast in dat programma leerde ik dat niets langer dan een minuut mag duren. Dat is de maximale attention span, anders zept het publiek weg. Maar mijn snobisme van 20 jaar geleden is over. Ik ben ervan overtuigd dat er altijd een vorm te vinden is voor het vertellen van zaken die jezelf fascineren en die je per se wilt vertellen. Plato vond het een absolute degradatie van kennis als studenten aantekeningen maakten, want echte kennis werd in het hoofd bewaard. Hetzelfde commentaar volgde de uitvinding van de drukpers. Wat moest er worden van de hegemonie van het superieure geheugen dat een wereldomvattende kennis kon bevatten en bewerken binnen het universum van één individueel hoofd? Goethe vond een paar eeuwen later dat de jeugd zo gebombardeerd werd door een permanente stroom van indrukken, trivialiteiten en lawaai, dat er nooit meer sprake kon zijn van diepgang. Ongetwijfeld hadden ze gelijk, maar ze konden niet zien dat de wereld groter werd en dat die grotere wereld weer een diepgang met zich meebracht die er eerder niet was geweest. Ik wil nog even terug naar Hölderlin en Kleist, die allebei als jonge man de Franse revolutie beleefden en in het gefragmenteerde Duitsland en hun hoop hadden gevestigd op een vrije, democratische samenleving waarin hun kunstenaarschap zou bijdragen aan het geluk van de toekomstige natie. Daar is een duidelijke samenhang met de generatie van 68, de hoop en de desillusie. De hoop in hun voor altijd jeugdige werk, de desillusie in de krankzinnigheid waarin Hölderlin de laatste 40 jaar van zijn leven sleet en in de zelfmoord van Kleist op 33-jarige leeftijd. Hun werk was verknoopt met het ritme van hun voeten. Ze waren arm, ze reisden, maar altijd te voet. Beide liepen, overigens zonder elkaar te kennen, van Midden-Duitsland naar Bordeaux om daar te gaan werken als huisleraar. En beide liepen ook weer terug toen ze in hun werk mislukt waren. Hun verzen volgden de maat van hun stappen en hun ademhaling. Heuvel op, heuvel af. Taal is fysiek, zoals adem fysiek is. Dat leerde ik van Hölderlin en Kleist en dat pas ik toe in alles wat ik schrijf. Theatertaal is altijd adem. Adem is muziek en in elke muziek zit rust geschreven. Er moet lucht rond de woorden zitten. De bladspiegel moet liefst niet al te vol zijn. De acteur heeft ruimte nodig om de tekst binnen te kunnen komen. Zuurstof. Daarmee kun je als bewerker ook je dringende verzoek kracht bijzetten dat de acteurs zich aan de geschreven tekst houden. Want het ritme helpt hen. Ze moeten verleid worden door de juistheid van de woorden, zodat ze zich onthouden van, nou, ik zeg, tja, hè, ik denk, ja, ja, nou ja, ik zeg maar, het slagveld van de overbodige tussenwerpsels waarop de beste tekst sterft. Ik heb een dubbelzinnige verhouding met bewerken naar een ander medium, omdat ik iemand ben die het boek altijd beter vindt. Een van de grootste genoegens van lezen, van fictie, is de film die je er al lezend onbewust bij schept in je hoofd. Daar kan geen enkele bewerking voor film of theater tegenop. Dat wil ik wel als motto boven dit verhaal hier zetten. Het boek is altijd beter. Ik ga naar de film Life of Pi en ik zie hoe de hoofdpersoon er ongeschonden en tamelijk fris gewassen blijft uitzien. Een jaar lang in zijn gebeukte reddingsboot, terwijl hij toen ik het boek las, walmend, stinkend, blind en onder de wonden, ternauwernood zijn beproeving overleefde. Of ik zie Cloud Atlas, waarin de toekomst veel te sci-fi herkenbaar is en de post-apocalyptische tijd te beschaafd vergeleken bij de meedogenloze beelden die ik overhield toen ik David Mitchell's briljante boek las. Dat roept twee vragen op. Als ik het boek altijd beter vind, waarom ga ik dan naar de films die naar die boeken gemaakt worden? En waarom bewerk ik ze dan soms zelf? Want dat is een andere stap dan het betrekkelijk nobele ontsluiten van verzonken cultuurgoed, goed waar ik het tot nu toe over heb gehad. Het antwoord op de eerste vraag is nieuwsgierigheid. Ik wil gewoon zien wat die combinatie oplevert van Tom Tucker met de Wachowski Brothers, die nu trouwens een Wachowski Brother en Sister zijn geworden. Dus The Matrix meets Lola Rent. En de films van Ang Lee, die wil ik gewoon altijd zien. Wat doet hij nu weer? Dat fascinerend ver uiteenlopende oeuvre, van relatiecomedie tot Oosterse vechtfilm, van getrouwe Jane Austen bewerking tot homo-cowboy romans. En, maar dit terzijde,
Hij is toch echt de koning van de boekverfilming. Dus gaan kijken. Wat doen ze? Ja, waarom en hoe? En het antwoord waarom ik zelf bewerk ligt in het verlengde van die reden om moeilijke toneelstukken toegankelijk te maken. Een ander medium kan helpen, kan toegankelijk maken. Kinderen voor wie het lezen van de gebroeders Leeuwenhart een opgave is, zijn een uur muisstil als ze het als een stuk theater te zien krijgen. Kindertjes van 4 verleiden om echt van opera te genieten gaat heel goed als die opera gebaseerd is op een bekend prentenboek. En het bewerken van een roman of film voor theater is gewoon ook een heel interessante puzzel, waarbij het zaak is om de kracht en de mogelijkheden die theater biedt uit te buiten en de onmogelijkheden te omzeilen of te elimineren. Hoe ingewikkelder de puzzel, hoe leuker ik het vind. Regisseurs met krankzinnige ideeën zijn van harte welkom. 3 stukken door elkaar snijden tot 1 stuk. Of een stuk schrijven op basis van improvisaties van acteurs. Een oud balletlibretto dat een grondige make-over moet krijgen voor een nieuwe choreografie. Maar wel precies passend met de oorspronkelijke muziek. Het nieuwe ballet bewerken tot een kinderboek, graag. Of het Drostenverpleegster effect. Een opera schrijven over het schrijven van een beroemde opera. Ervan uitgaan dat een schrijver of filmer in eerste instantie het beste medium voor zijn werk heeft gekozen, moet je lef hebben om te denken dat je die kwaliteit in een ander medium kunt evenaren of zelfs overtreffen. Dat prikkelt, het is avontuurlijk, een uitdaging. Hoe maak je een publiek medeplichtig en de acteurs? Ik leerde ooit een gouden regel over het vertalen van Nederlands naar Engels. When in doubt, leave it out. In het theater is er een regel die nog waardevoller is. When in doubt, seduce. Een van mijn avontuurlijkste verleidingspogingen de afgelopen jaren was de bewerking van Shakespeare's Richard III, die ik 2 jaar geleden samen met Gijs Scholte van Aschat maakte voor muziektheatergroep Orkater. Het begon met een cd waarop Gijs ruim 30 nummers van Tom Waits had gezet in willekeurige volgorde, die volgens hem wel iets met dat stuk van Shakespeare te maken zouden kunnen hebben. Hij wilde Richard spelen, Orkater zou een live band leveren. Een krankzinnig plan, maar Gijs' intuïtie bleek uitstekend te kloppen. Met zorgvuldig knippen en plakken bleken Shakespeare en Waits een perfect duo dat elkaar versterkte. De muziek kon veel vertellen, een derde van Shakespeare's tekst kon sneuvelen. De handeling mocht niet stilstaan als er gezongen werd. De muziek was geïntegreerd in de actie van het stuk. Sommige nummers werden maar voor een deel gebruikt, soms zelfs maar een paar akkoorden. Behalve de band was het idee om alle acteurs muziek te laten maken. Het kostte heel veel moeite, brieven en toelichtingen om toestemming van Waits te krijgen. Hij wilde terecht van elk nummer weten hoe en waarom het gebruikt zou worden. En zijn niet aflatende vragen hebben zeker bijgedragen aan de trefzekerheid van de bewerking. Maar ook de casting was een deel van de bewerking. Richard had zijn eigen groepje vertrouwelingen. Wij noemden ze zijn possie. 3 jonge acteurs die samen de band de Sadists vormen. Een generatie jonger dan Gijs. In Richard III van Shakespeare zijn de mannen geen partij voor de amorele schoft die Richard is. Ze laten zich met open ogen door hem bedriegen tot de dood erop volgt. De enigen die hem doorzien zijn de vrouwen. Zijn moeder, zijn vrouw en zijn schoonzus. Wij kozen oudere, ervaren actrices voor alle vrouwenrollen en bijna alleen jonge acteurs voor de mannen. Zodat er voor Gijs op het toneel geen mannelijke concurrentie was, maar de vrouwelijke tegenstanders des te geduchter werkten. Waarschijnlijk registreert een publiek dat niet zo bewust, maar het effect is wel voelbaar. Ik weet niet of dit ook binnen het kader van bewerkingen valt, maar voor mij is het dat wel degelijk. Een dramaturgische bewerking om het stuk in een voorstelling zijn maximale effect te geven. Ik wil eindigen met een puzzel waarvan de uitkomst nog tussen hemel en aarde hangt. Overmorgen gaat het toneelstuk Liefde levenslang in première in Amstelveen, gebaseerd op de film Il y a longtemps que je t'aime van Philippe Claudel. Ik heb de bewerking gemaakt. De film gaat over 2 zussen die elkaar 20 jaar niet gezien of gesproken hebben. De oudste, een zwijgzame, stugge vrouw, koestert een geheim waar we als publiek beetje bij beetje achterkomen. De film maakt heel veel gebruik van close-ups. Het gesloten, wantrouwige gezicht van de oudste zus Juliette en het gevoelige gezicht van haar zus Lea, die alles wil doen om het contact te herstellen. Maar close-ups zijn er niet in het theater. Dan zijn er in de film 2 kleine meisjes, de dochtertjes van zus Lea, die een belangrijke rol vervullen.
die zijn er ook niet in het theater. Omdat 6- en 3-jarigen in Nederland niet op het toneel mogen staan, laat staan een tournee van 65 voorstellingen zouden kunnen meespelen. In de film is een sleutelscène in een buitenhuis aan een maaltijd met een grote groep vrienden van Lea en haar man. De vriendengroep is sowieso belangrijk in de film om Lea's rijke sociale leven tegenover Juliette's isolement te plaatsen. Wij hebben die vriendengroep niet in het theater. 5 acteurs was het maximum dat de producent kon bekostigen. Dus dat isolement blijft niet beperkt tot de oudste zus Juliette. 1 acteur heeft zelfs een dubbelrol. Natuurlijk ziet het publiek dat het dezelfde acteur is. Hoe gaan we daarmee om? Allemaal uitdagingen om de filmische elementen te vervangen door puur theatrale. Geen kwestie van iets missen, maar van iets cadeau krijgen, hoop ik. Tot nu toe is het publiek bij elke try-out in tranen van ontroering. Dus misschien zal de verleidingspoging ook deze keer slagen. Dank u wel. Dankjewel, Janine. Dankjewel. Leuk beroep, lijkt me. Wat ik me wel afvroeg meteen, toen je ook begon over jouw eerste, waar je het meest van geleerd hebt, heb je 3 kwartier tekst eruit gehaald uit de oorspronkelijke tekst. Nou, we hebben net bij het eerste referaat van Ivo de Wijs gehoord wat een lawine aan toestanden hij over zich heen krijgt toen dat gebeurt. Maar dat heb jij nooit gehad bij het bewerken, zo rigoureus bewerken van een... Ja, bij rigoureuze bewerking, maar niet bij dat stuk, want dat was een nieuw stuk. Ja. Niemand kende het. Nee, oké. Dus dan, en het is niet zo dat mensen dan echt de moeite nemen om dat helemaal te gaan lezen. Maar als je het mes zet in echt een bekende Shakespeare, dan krijg je dat... Nee, natuurlijk. Dat vroeg ik me af. Dat zo? Het vreemde is dat... kijk, theatercritici moeten natuurlijk heel veel gaan zien en krijgen steeds minder ruimte om te schrijven. Mm-hmm. Vaak komt ze dat kennelijk ook wel goed uit, want is de benadering tamelijk oppervlakkig. Maar het heeft mij bijvoorbeeld heel erg verbaasd dat bij deze Richard III, waar ik het net over had, daar heb ik een scène ingebracht die niet van Shakespeare was. Maar die kwam uit een 18e eeuwse bewerking van Shakespeare, van een beroemd toneelman in de 18e eeuw, Colley Cibber. Mm-hmm. En die had een tweede scène tussen Richard en zijn vrouw erin geschreven. Zijn vrouw is Lady Anne. Ik weet niet of iemand hier het stuk een beetje kent. Nou, Richard versiert zijn toekomstige vrouw Lady Anne boven de doodskist van haar schoonvader die hij zelf vermoord heeft. En hij heeft ook nog haar man vermoord. Dus ze is net helemaal weduwe geworden. Ze is de schoonvader aan het begraven. En wie staat er voor de neus? De man die dat allemaal op zijn geweten heeft. En de scène, die heel vroeg in het stuk zit, gaat over dat ze uiteindelijk belooft min of meer met hem te trouwen. Dus het is een bloedspannende scène. Hij zit niet op de goede plek. Hij zit te vroeg in het stuk. Je bent er nog niet aan toe. Maar verplaatsen kan ook niet, want dan kom je met het verhaal niet verder uit. En Cibber, die vond dat kennelijk ook. En die had dus verderop in het stuk een scène geschreven over hoe het met dat huwelijk was verder gegaan. Want bij Shakespeare zie je haar eigenlijk niet meer terug. Ze komt nog even langs om te roepen, oh wat erg dat die kindjes in de tower zitten. Maar dat is het dan. Mm-hmm. En een scène die eigenlijk, dus je ziet het begin van het huwelijk, hè, in die versierscène. En hij heeft een scène geschreven over het eind van het huwelijk. Die gruwelijk is. Echt gruwelijk. Hij heeft iets van, ach, laat ze maar op. Ze zei, ja, maar ik ben toch je vrouw. Ja, ik dacht dat het leuk zou zijn, maar ik ben op je uitgekeken. Het is weg. Het is klaar. Het is over. Dus ik vond het wel geweldig om die scène te gebruiken. En dus van al deze professionele theaterkenners... Niemand. Nee. Ik heb het ook gezien. Valt toch een beetje tegen. Je denkt toch van, nu krijgen we het. Nu krijgen we de lawine van... Ik heb het ook wel eens gevraagd aan theater. Van, is je iets opgevallen? Ja. Nee, niks. Maar jeetje, ik niet om jouw enorme lof. Dat verdien je wel. Maar ik heb het gezien vorig jaar. En ik vond het fenomenaal. Vooral omdat ik zo versteld stond van hoe fris de tekst was. Nou, dat was dus jij. Dat wist ik helemaal niet. Maar heb jij dat ook vertaald? Alle tekst... gemaakt. We hebben ons gebaseerd op de vertaling van Gerrit Komrij. Ja. En we hebben hem toestemming gevraagd om daarin tekeer te gaan. Okay. Want, hoe ver ging je daarin? Hoe ver ging je daarin? Even los van die scène die je er gewoon hebt... Eigenlijk niet zo ver. De scènes bleven intact. Wel in een taal die
die meer was toegesneden op nu, die dus sneller gaat, omdat je anders steeds in twee totaal verschillende werelden terechtkomt. Mm-hmm. En dat wilden we niet. We wilden dat het echt integreerde. Dat je niet zou denken, oh Shakespeare, nu is er iets anders. Nee, het moest gewoon één ding worden waarin Shakespeare tot zijn recht kon komen. Die fantastische monologen die erin zitten, waar het al mee begint. Ja, ja dat is, daar zit wel. De woordjes zijn een beetje getrimd, maar de scène is er in zijn geheel. Ja. Fantastisch. Ik had nog een laatste vraag. Je begon over de film. Hè? Het boek is beter dan de film. Tegenwoordig, er is bijna geen bestseller in de Nederlandse literatuur. Of hij wordt ook niet gebracht in het theater, op toneel. Dat is een soort trend, lijkt het wel. Hè? Dat is een poging om de mensen nog, om er zeker van te zijn dat je publiek krijgt. Gebeurt heel veel bij vrije producenten. Precies. Die dus geen subsidie hebben om op terug te vallen. En die bij schouwburgdirecteuren komen om hun zaak te verkopen. Ja. En die schouwburgdirecteuren die zijn heel bang om iets te nemen wat niet al bekend is. Maar het gaat zelden goed. Je kunt eigenlijk zou een vrije producent moeten zeggen van luister, ik kom met een prachtige voorstelling. Zorg jij nou dat er publiek komt? Mm-hmm. Nee, er moet een ster, er moet een titel, er moet iets bekends. Het moet bekend zijn van film of boek of tv. Maakt niet uit of het dan interessant theater wordt. Wordt eigenlijk vrijwel niet naar gevraagd, helaas. Maar zou jij het doen? Als jij zou mogen zeggen, een boek uit de Nederlandse literatuur, en je zouden dat naar het theater brengen en jij mag het bewerken? Jij mag het, maar wat zou het kunnen? En zo welk boek zou het zijn? Dat kan als ik de vrijheid heb om het werkelijk te vertalen naar theater. Dus om te kijken. Dus ik heb nu net dat rijtje onmogelijkheden opgenoemd uit die film Il y a longtemps. En ik denk van, ik denk vanuit theater. Dus ik denk van, wat zie ik dan? En wat hoor ik dan? Ja. Wat komt er naar me toe vanaf het toneel? En niet alleen maar het verhaal gewoon verplaatsen naar toen, de bühne. En toen en toen en toen en toen. En dat zijn 16 scènes en dan heb ik er ook 16. Want dat werkt niet. Nee. Dan wordt het flauw. En ik denk dan ook altijd, ik zou ook niet meer terugkomen dan. En waar zou je graag theater van maken? Van welke titel zou je graag theater maken? Is er iets wat je zo... Dat weet ik eigenlijk niet. Misschien kun je erover nadenken. Ik zou heel benieuwd zijn. Dankjewel. Ja. Janine Broch, dames en heren. Dank je. We hebben toneel gehad. We hebben bewerkingen gehad. We hebben vertolkingen gehad. Maar waarom zou je alleen woorden gebruiken om een vertaling te maken? Het gaat heel goed met beeld. De laatste jaren is de verstripte roman heel erg populair geworden. We hebben verstrippingen gehad van Gerard Reven, Jan Wolkers. En daar hebben we hem weer, Multatuli's Woutertje Pietersje, door Jan Kruis. Maar toch is dat niet wat de volgende spreekster gedaan heeft. We kennen haar vooral van haar werk, waarvan de basis haar eigen leven is. Haar eigen getekende leven. Ik heb dat een tijdje van nabij mee mogen maken. En dat heeft hele mooie boeken opgeleverd als Je Geld of Je Leven. Nu we hier toch zijn en dan maak je maar zin. Maar vorig jaar verscheen er een boek waarvan de basis was niet haar eigen leven, maar dat van een hele beroemde kunstenaar. Het zijn de laatste jaren van de schilder Vincent van Gogh. En dat resulteerde in het prachtige boek Vincent. Inmiddels is er een tweede druk. Het is naar verschillende landen al vertaald. Er is een reizende tentoonstelling van gemaakt. Hoe eigenlijk de maakster in te werk is gegaan bij dat boek. En in mei is die volgens mij in Amsterdam. Maar ze gaat nu zelf eerst vertellen hoe dat allemaal in zijn werk ging. Dames en heren, een hartelijk applaus voor Barbara Stok. Hallo. Even de boel klaarzetten, want ik heb natuurlijk een hele hoop plaatjes te laten zien. Oh. Ja. In september 2009 werd ik gevraagd door het Van Gogh Museum of ik een stripboek wou maken over Vincent van Gogh. De opdracht was een stripboek voor volwassenen en verder kreeg ik volledig de vrije hand. En dat is enerzijds natuurlijk prachtig, want ik mocht alles maken wat ik wilde. Natuurlijk had het Van Gogh Museum wel een veto dat ik niet rare dingen over hem zou schrijven, wat niet klopte. Het moest een beetje een biografisch verhaal worden. Maar tegelijkertijd, als je
alles mag maken, is het ook heel moeilijk welke invalshoek ga ik nemen. Welk deel van zijn leven ga ik verstrippen. Dus daar ben ik heel lang mee bezig geweest. Hoe ga ik dit aanpakken? In eerste instantie... deze zat er nog even tussendoor. Dit is mijn Vincent. Dit is de echte Vincent, vind ik dan. Ik ben begonnen met het lezen van zijn brieven. Vincent van Gogh heeft in zijn leven heel veel brieven geschreven. Vooral naar zijn broer Theo. En die brieven die zijn door het Van Gogh Museum... die waren precies in het jaar dat ze mij vroegen, kwam deze box uit. En die zijn dus samengebracht in deze box. Eigenlijk zijn het 5 delen, want de 6e dat is wat toevoegingen. Maar 5 delen helemaal vol met wat hij allemaal geschreven heeft. En dat is zo prachtig om te lezen. Overal waar hij een schilderij noemt, is dat ook weer op die pagina is dat schilderij afgebeeld. De eerste keer dat hij genoemd wordt groot en dan later als hetzelfde schilderij nog een keer wordt genoemd, dan staat hij toch de hele tijd in de kantlijn er weer bij. Dus dat is echt heel erg mooi. En ik ben daar ook flink in gaan strepen. Alle scènes waarvan ik dacht, hé, dit is wel interessant voor mijn verhaal, allemaal zitten aanstrepen en mooie uitspraken. Bijvoorbeeld is één scène dat hij in Arles aan het schilderen is in het veld. En Le Crau heet dat, geloof ik. En daar is hij, dat vindt hij een prachtig landschap. En hij heeft daar al met een bevriende schilder over gepraat. Nou, die vond het maar vreselijk saai. Nou, had hij geen woorden voor dat die andere schilder dat zo saai vond. Hij vond het echt prachtig. En hij zit daar te schilderen. En er komt een jongen langslopen, een soldaat. Dat schrijft hij dus allemaal in die brieven. En die gaat staan kijken wat hij daar aan het doen is. En nou, die vindt dat het mooi wordt. En ze krijgen een praatje over dat landschap. En die soldaat die vindt dat ook zo'n ontzettend mooi landschap. En ze hebben het dan over, Vincent schrijft dan ook, dit landschap is net als de zee waar niets is. Niets dan het oneindige, de eeuwigheid. Nou, als ik dit soort dingen lees, dan denk ik al van, oh ja, ja, dit moet in het stripboek voorkomen. En überhaupt dat hele... Die hele scène, je ziet het al helemaal voor je dat die soldaat langskomt. Dus dat is een van die scènes die in mijn stripboek moesten voorkomen. En zo waren er natuurlijk nog veel meer dingen die hij schreef waarvan ik dacht, ja, dit is interessant, dit is interessant. Nou, dan ga ik het scenario schrijven. In eerste instantie wilde ik over zijn hele loopbaan als schilder schrijven. Dus nou, dat scenario ben ik ook helemaal gaan uitwerken, totdat ik erachter kwam, ja, maar dit boek, dat wordt 128 pagina's. Uiteindelijk werden het er 144. Maar goed, je kunt niet alles in zo'n verhaal vertellen, want zo'n strip moet ook, er moet rust in zitten. Je moet een beetje adem, zoals ik net hoorde, een mooie omschrijving. Dus ik ben gaan schrappen, tot uiteindelijk heb ik het verhaal teruggebracht tot de laatste 3 jaar van zijn leven. Dat zijn de jaren dat hij in Frankrijk woont, mijns inziens de jaren dat hij zijn mooiste werken maakt en tegelijkertijd ook waarin hij nog een enorm heftige periode beleeft. Het beruchte oorincident zit in die jaren. Hij heeft grootse plannen om een kunstenaarshuis op te richten. Maar dat valt in duigen dat hij last krijgt van aanvallen. Hij gaat naar een inrichting. En uiteindelijk vindt hij daar toch troost. Is in elk geval een van mijn... wat ik uit zijn brieven heb gehaald. Het scenario schrijf ik eerst in grote lijnen. Dit is één A4'tje waar het eigenlijk mee begon. Dat is een A4'tje waarop ik heb geschreven wat de spanningsbogen zijn, wat de thema's zijn en wat de karakterontwikkeling is van de persoon. En de spanningsbogen zijn dan, er zijn 3 grote spanningsbogen. Eentje gaat over geld. Hij wordt ondersteund door zijn broer Theo. Die geeft hem altijd geld, die stuurt hem altijd zijn geld op. Daar leeft hij van. En enerzijds heeft hij al door geld gebrek, maar en anderzijds voelt hij zich ook de hele tijd heel erg schuldig tegenover Theo, dat hij geen schilderijen verkoopt en dat hij Theo niet kan terugbetalen. Dus dat is een van de dingen waar hij heel erg mee zit. En de andere spanningsboog is dat kunstenaarshuis dat hij heel graag wil oprichten.
En wat dan uiteindelijk dus mislukt. En een derde spanningsboog is de ziekte die zo heel langzamerhand begint door te dringen. En eerst zie je dat al met kleine stipjes om zijn hoofd en hij krijgt al last van zijn maag. Zo langzamerhand merk je al in het verhaal van er is iets niet helemaal in orde en op een gegeven moment loopt dat helemaal uit de hand. En thema's die ik in het verhaal wilde leggen, ja, dat zijn er verschillende, maar een paar thema's zijn bijvoorbeeld hoe hij in het leven stond als keiharde werker met heel veel hartstocht voor zijn vak. En ook zijn ideeën over of het werk al dan niet commercieel moet zijn. Hij vond dus van niet. Hij vond het, hij mag natuurlijk wel, maar of een werk commercieel was of het aansloeg, dat was absoluut van ondergeschikt belang aan dat het werk met hartstocht gemaakt moest zijn. Dat het eerlijk werk moest zijn. Als je werk gaat maken voor de verkoop, dan ben je een bedrieger, zegt hij. En ben ik helemaal met hem eens. En een andere belangrijk thema is ook hoe hij met tegenslag omgaat. Hij heeft natuurlijk, hij krijgt last van die aanvallen. Dus een grote droom van het kunstenaarshuis, dat valt in duigen. En hoe gaat hij om met die tegenslag? En hij vindt uiteindelijk troost in de natuur en in zijn werk. Dat vond ik ook heel mooi om. Nee, er zit nog meer in. En de karakterontwikkeling. Nou, dat heb ik ook in een. Dan, als ik zo bezig ben, dan maak ik een schema. Ik ben dol op schema's en lijstjes. Dus dat heb ik een schema gemaakt van. Nou ja, zit hij in ongeveer 5 hoofdstukken. En in dit hoofdstuk. Nou ja, je ziet dat hij dan in hoofdstuk 3 heel optimistisch is. Want dan hoort hij van zijn vriend Gauguin dat hij naar Arles komt. En Gauguin die kan het hoofd van het kunstenaarshuis worden. Maar ja, dan krijgt hij last van de aanvallen. En dan aan het eind van hoofdstuk 3 dan zit hij diep in de put. Nou ja, goed, dit is zo'n hulpmiddel tijdens het schrijven. En nou ja, als ik het allemaal in grote lijnen heb geschreven, dan ga ik uiteraard wat gedetailleerder. Eerst per hoofdstuk en dat ziet het al ongeveer zo uit als je het een klein beetje kunt zien. Het gaat erom dat er heel veel in gestreept wordt en gekrast. Dit vind ik altijd heel mooi uitzien. Eigenlijk vind ik dit nog mooier dan het eindresultaat. Nee, grapje. En bijna. En vervolgens ga ik per pagina de dialogen schrijven. En ook meteen uitwerken. Dat is dan het laatste stadium. Ik vind zelf het schrijven van het verhaal, dat vind ik het allerleukste. En ook het schrijven van de dialogen vind ik het leukst. Maar in een strip is dat dus heel moeilijk. Dat je dan, nou ja, zoals net hoorde ik zo mooi in met ritme in de woorden. Nou, daar kun je met een strip echt niet mee aankomen. Want het moet vooral in die ballonnetjes passen. Dus dat is de ellende. En dat vind ik ook zo vervelend. Want dan schrijf je een dialoog. En dan denk ik van ja, en dan heb ik het zo opgeschreven. En dan is het in één keer goed. Maar ja, als ik dat dan zou uitwerken in een strip, dan ben je 6, 7, 8 pagina's verder. Dat kan niet. Het moet in 2. Dus dan moet je inderdaad schrappen. En dan gaan alle grapjes eruit en zo. Nou ja, dat is echt frustrerend werk. Enfin. En dan komt het tekenen. Dit is dan de eerste schets, dat ziet er allemaal totaal niet uit. En dan ga ik van de potloodschets ga ik iets meer uitwerken en dan ga ik met een stiftje eroverheen. Dan wordt het de lijntekening, dat ziet er uiteindelijk zo uit. En hij wordt dan in de computer ingekleurd en dan is dit het eindresultaat. En misschien is het ook nog wel leuk in het kader van vertalen om erbij te vertellen dat dit plaatje verwijst dan weer naar dat hij in zijn brieven het ook heel vaak heeft over die arme koetspaarden. En dat hij ons kunstenaars ook vergelijkt met die arme koetspaarden die zo hard werken. En je ziet dat dit arme koetspaard ook nog de berg op moet. En nou ja, en hij is zelf ook hard aan het werk, dus net als dat koetspaard. En je ziet ook die puntjes rond zijn hoofd al een beetje, wat al aangeeft dat hij al niet helemaal. Het begint al een beetje raar te worden. Als je gaat tekenen heb je natuurlijk heel veel documentatie nodig. Want alles wat je tekent moet kloppen. Dus ik ben naar Arles geweest voordat ik begon. Ook met die brievenboeken onder mijn arm. Want het was erg leuk om daar te zijn en ter plekke ook te lezen wat hij daarover geschreven had. Ja, het was echt mooi. Want we waren ook buiten het toeristenseizoen zo ergens in april. Dus dan is het nog rustig en dan kun je je goed voorstellen hoe het daar geweest moet zijn in de tijd van Van Gogh. Dan zie je hem als het ware rondlopen. En ze hebben overal in Arles hebben ze van die plakaten staan, borden.
met een schilderij van hem op de plek waar hij ongeveer dat schilderij moet hebben gemaakt. En zoals je ziet is dit dan het beroemde Gele Huis schilderij. En je ziet daarachter dat het Gele Huis, dat staat er niet meer, maar dat huis daarachter, dat staat er nog wel. En dat, ja, dat is dan toch mooi om te zien. En zo heb je dat op verschillende plekken. Je hebt ook ergens staat zo'n plakkaat met een moderne brug die hij had geschilderd. In zijn tijd natuurlijk modern. En dan zie je op het schilderij staat een heel dun, klein, jong boompje. En dan in werkelijkheid staat daar een hele oude, dikke boom. Dat is gewoon diezelfde boom. Dus dat is echt heel mooi. Dan kom je heel dichtbij. Ik heb daar ontzettend veel zitten fotograferen. Omdat je de stomste dingen toch nodig hebt in je verhaal, zoals dit. Dit is trouwens de achterkant van mijn man, ook heel interessant. Maar goed. En dat komt dan zo terug in de strip. En ja, daken, zo van ja, je moet ook weten, het komt dan zo terug. En dit is de ingang van het ziekenhuis waar hij heeft gelegen. Dat heb ik dan een heel klein beetje, het klopt niet helemaal, maar dat wordt dan zo. Een muur, dat soort foto's heb ik gemaakt. En ook voor de kleur en zo. En in het Van Gogh Museum hadden ze een hele documentatieafdeling waar ik enorm veel heb kunnen kopiëren. En ook in de bibliotheek van de Arlen, om ook foto's te hebben uit die tijd van wat voor kleding hadden de mensen in die tijd aan. En dit is dus een plattegrond van de Arlen. Ik wilde ook weten, als hij uit zijn huis komt en hij gaat naar de kroeg, gaat hij dan linksaf of gaat hij rechtsaf? Ja, dat is een lezer, die ziet dat natuurlijk niet. Maar ik wil toch dat soort dingen kloppen. Dit was een fotootje van, voordat hij in het Gele Huis woonde, woonde hij eerst in een hotel, Hotel Carel. Dat is dit. Dat is heel leuk dat daar ook nog een fotootje van is. En dat combineer ik dan met zo'n pandje wat ik daar heb gevonden voor de kleur. En dan samen wordt dit dan Hotel Carel. Ja, stomme dingen zoals verlichting. Wat voor verlichting hadden ze in die tijd? Nou ja, het waren dus gaslampen. Hoe zien gaslampen eruit? Google heb ik dan ook heel veel aan gehad. Zo heb ik ook zitten googelen op ondergoed 19e eeuw. Nou ja, dan krijg je niet altijd wat je wil. Maar, want er zat ook een scène in mijn strip dat Van Gogh bij een prostituee is. Dus dan moet je toch weten van hoe ziet dat ondergoed er dan uit. En dan kun je wel een vage. Maar dat was nog heel lastig om dan te vinden een plaatje wat ik echt kon gebruiken om na te tekenen. Want zodra je gaat tekenen moet je exact weten hoe het eruit ziet. Want probeer maar eens als je vanavond thuis bent of morgenochtend uit je hoofd een fiets te tekenen. Of een stoplicht of de meest stomme dingen die je. Je moet precies weten hoe alles eruit ziet als je het gaat tekenen. Dit was het ziekenhuis van de binnenkant, waar hij, of de binnenplaats, weer met zo'n mooi plakkaat. En dat is dan op zo'n manier teruggekomen in mijn stripboek. Theo zegt hier tegen Vincent, je hebt me al vele malen terugbetaald, zowel met je werk als met een broederlijkheid die meer waard is dan al het geld dat ik ooit zal bezitten. Dit is natuurlijk die spanningsboog over dat geld waar hij zich de hele tijd zo druk over maakt. En ik heb hier. Ik ben in de teksten die ik heb gebruikt voor de dialogen ben ik ook heel erg van de brieven uitgegaan. Ik heb Vincent geen dingen in de mond willen leggen die hij niet gezegd zou kunnen hebben. Maar ik heb overal wel meer spreektaal van gemaakt. Alleen hier dan weer net wat minder, omdat ik vond dit zo mooi. Dit komt echt uit een brief van Theo. Ik vond dat hij dat zo mooi zei, dus dat heb ik maar zo gelaten. En dit is dan een schilderij van die binnenplaats dat Van Gogh zelf heeft gemaakt. De schilderijen was voor mij natuurlijk ook een enorme bron van documentatie. Want ja, alles wat hij schilderde, daar was hij ook zelf. Dus zoals deze tekening is gebaseerd op dit schilderij. En hier heb je een tekening. Hier krijgt hij ook weer een aanval gebaseerd op dit schilderij. En dan heb je hier, hij wandelt eigenlijk door zijn eigen schilderijen heen. En zijn beroemde slaapkamer, die heb ik dan net wat rommeliger gemaakt. Ik geloof dat we hier aan het einde zijn gekomen. Oh nee, ik heb nog wat. Nou ja, dit is niet zo heel interessant. Dit is mijn werkkamer. Ik dacht misschien nog wel leuk om te zien. Ook rommelig.
En dit was dan mijn tekentafel, het uitzicht van mijn tekentafel. Zoals je ziet, alle inspiratie hing daar voor mij. Oh ja, mijn man nog eventjes die alle inkleuring heeft gedaan. Wat ook een heidens karwei is, dat wil ik ook nog wel even zeggen. Dat die, er komen overal in het stripboek liggen en staan schilderijen aan de muur. En al die schilderijtjes moesten ook ingekleurd worden. En die inkleuring is ook heel erg aan de hand van de ware schilderijen gedaan. Nou, dat was ook zo'n heidense klus. En mijn man heeft me ook vaak vervloekt. Van wie ziet dat nou? Zo'n dingetje wat er op de grond, dat ziet toch? Maar ik denk, ja, dat ziet... Maar ik zie het toch? Dus het moet kloppen. En dit is dan uiteindelijk het boek geworden. Dank u. Dankjewel, Barbara. Heel mooi. We hadden het net over, ook eigenlijk alle sprekers hebben het erover. Inderdaad, je haalt het zelf ook aan, het ritme, die adem van een tekst. In jouw tekeningen, we hebben jouw schema gezien, hè, hoe je dat doet. Maar dat heeft meer met zijn geestelijke gesteldheid te maken op dat moment. Maar zit er, denk je ook duidelijk na over het ritme van de afbeeldingen? Met kleurgebruik bijvoorbeeld, de grootte van de afbeeldingen. Bestaat er zoiets als een partituur van jouw strip in je hand? Ja, absoluut. Want ik wist al dat ik wilde eindigen met spreads. Dus met tekeningen die twee pagina's beslaan. En dat is dan ook de climax van het verhaal. Dus dat wilde ik niet eerder in het verhaal al doen, zo'n spread. Dus dan weet je al dat de grootste tekeningen eerder in het verhaal moet dan één pagina zijn. En met kleur heb ik ook voor deze scène gebruik ik dan dit schilderij. En voor die, dus elke scène heeft dan weer zijn eigen kleurschakeringen. Ja. En er zit ook heel erg tempo in, of een ritme in het verhaal. Dat in het begin is hij heel druk aan het werken, moet er heel veel gebeuren. En dus dan moet het verhaal ook wat sneller lopen. En op een gegeven moment als hij in de inrichting komt, en dan komt er eigenlijk langzamerhand rust. En dan moet hij gaan berusten. Dus dan komt er ook rust in het verhaal. En meer tekstloze pagina's. Dat vond ik ook het mooiste stuk om te maken. Ja, ik snap het. En kom je ook wel eens in de problemen als het gaat om dat ritme met scènes die toch uiteindelijk moeten sneuvelen, die jij wel in je hoofd had? Je hebt al een enorme keuze gemaakt door de laatste 3 jaar van zijn leven te nemen. Dat lijkt me ook heel slim. Maar zijn er binnen die 3 jaar ook weer scènes geweest die toch vanwege het ritme, of alleen maar vanwege de lengte van wat het mocht zijn, dat die dan toch tot jouw grote chagrijn misschien wel moesten sneuvelen? Of viel dat eigenlijk wel mee? Nou, er zijn wel enkele onderwerpen die ik nog graag had willen aanstippen. Die zijn gesneuveld. Maar ik heb vooral aan het eind, want het zou dus een boek van 128 pagina's worden. En ik had ervoor gezorgd dat ik aan het eind nog 3 maanden de tijd had, nadat ik het af had, om het nog te vervolmaken. En dat vond ik wel heel belangrijk om die tijd te nemen. Want dan, dat is toch net het verschil tussen een leuk boek en een goed boek. En ik heb toen nog pagina's toegevoegd. En toen is het dus 144 pagina's geworden. Dus ik heb gekeken van, deze overgang loopt nog niet lekker. Hier moet nog een rustpunt tussen komen. Of hier, dit moet. Dus ik heb pagina's erbij gemaakt eigenlijk. Ja. En kies je eigenlijk de scènes puur op basis van de importantie van historische gebeurtenissen in dit geval? We weten al die feitelijkheid, bijvoorbeeld het oor, zijn opnames, zijn gekte uiteindelijk. Of zijn het ook misschien kleinere voorvallen die je dan toch laat prevaleren ten opzichte van hele belangrijke, omdat het beeld nou eenmaal je meteen in je hoofd komt, of het spreekt je meer aan? Geschiedkundige feiten, dat vond ik van ondergeschikt belang. Het ging mij juist om de inhoud. Een verhaal moet toch meerdere lagen hebben. En ik ben heel erg gaan kijken naar wat waren de interessante ideeën die Van Gogh had over het leven en over de dood. En dat zijn dan de dingen die ik graag in zo'n verhaal wil kwijt. Zoals over het kunstenaarschap wat je zei. Het moet oprecht zijn, het moet echt zijn. Zijn er andere dingen van Van Goghs leven die je door het lezen van die brieven, het maken van de strip, hebt gedacht van ja, dat heb ik ook. Of dit kan ik ook toepassen op mijn eigen werk, op mijn eigen leven. Wat ik van hem heb geleerd of zo, is dat wat je vraagt? Nou ja, je zei net zo overtuigend van ja, dat vind ik ook. Van hoe je moet als kunstenaar moet zijn, omdat je nooit moet verzagen. Ja, ik vond zijn ontzettende werklust vond ik wel heel erg aanstekelijk. Ja. Maar verder geen boodschappen overgekregen of dingen van oh ja, nu ga ik ook zo. Nou nee, doe maar niet eigenlijk, want het liep helemaal niet goed af. Nee. Je bent hartstikke gelukkig. Ja, dat is een goed idee. Ja. Even een laatste vraag, Barbara, sorry.
smaakt dit naar meer? Want ik had het in de intro, die verstripping van romans. Hè, het echt het één op één vertalen in beeld. En ook de tekst nog een keer implementeren zoals die geschreven is in de tekst. Dit is veel vrijer. Je hebt hier zelf keuzes kunnen maken. Je hebt hier zelf de teksten kunnen maken. Ook heb je die soms letterlijk uit de brief genomen. Kan je je voorstellen dat je ook een keer een roman één op één zou vertalen in beeld? Nee, een roman niet. Want ik wil wel zelf mijn eigen inhoud erin kunnen leggen. Want ik vind juist het schrijven vind ik het leukste van... Maar een ander leven of zo, dat kan ik me nog wel voorstellen. Maar waar ik toch ook een beetje mijn eigen draai aan kan geven. Maar een roman, dat lijkt me te... Ja, voor mij lijkt me dat... Beperkt. Ja. Eigenlijk wel. En tot slot, oh, want iedereen moet... Nee, helemaal niet. Hier in deze zaal. Nee, ja, juist in deze zaal. Ja. In mei komt de tentoonstelling in Amsterdam. En wat iedereen natuurlijk even naartoe moet gaan. Wat zien we dan precies? Wat kunnen we daar allemaal... Ja, het is een soort kleine installatie. Heel mooi gemaakt. Waarin je aan de ene kant mijn werkkamer ziet. Nou ja, die hebben jullie al gezien. En aan de andere kant een fictieve werkkamer van Van Gogh. En waarin je dus kunt zien hoe ik door hem geïnspireerd ben. En hoe hij ook weer zijn inspiraties had. Ja. En hoe het boek tot stand is gekomen. Geweldig. Gaan allemaal kijken. In mei. Dankjewel. Barbara Stok. Ja. Jongens, we gaan snel naar de laatste spreker van vandaag. En daar heb ik heel even mijn telefoontje voor nodig. Wat is het toch fijn dat die dingen er... Want ik was de prins vergeten. En dacht ik, ja, ik kan ook op mijn telefoon. Ik krijg iets voorlezen. U kent het allemaal. Val gerust in. Dit is de spin Sebastiaan. Het is niet goed met hem gegaan. Luister. Hij zei tot alle andere spinnen vreemd. Ik weet niet wat ik heb, maar ik krijg zo'n drang van binnen. Tot het weven van een web. Natuurlijk is dat de onvergetelijke en onovertroffen ook wel Annie M.G. Schmidt. Haar naam is al een paar keer gevallen vandaag. Maar net zoals alle Shakespeare-stukken eigenlijk een vertaling in elke taal ter wereld verdienen, verdient natuurlijk ook het werk van Annie M.G. Schmidt een vertaling in alle talen van de wereld. Dat cultuurgoed moet gedeeld worden. Maar hoe doe je dat? Hoe breng je die humor, die speelsheid, dat Annie M.G. Schmidt-teske over in een andere taal? Er is iemand die dat heeft gedaan. Zijn naam is David Colmer. Vorig jaar, van 2011, verscheen A Pond Full of Ink. Een bloemlezing uit Schmidts kinderversjes. Colmer vertaalde eerder, en het is grote bijval, heeft het fantastisch gedaan. Hij vertaalde eerder Nederlandstalige auteurs als Hugo Claus, Arthur Chapin, Adriaan van Dis, Martinus Nijhoff, Ramzi Nasser, wie niet. Dames en heren, de laatste spreker van vanavond over de vertaling van Annie M.G. Schmidt, Mr. David Colmer. Goedenavond. Ik zag vanmiddag op de aankondiging bij mijn naam de vraag: hoe bewaar je inhoud, ritme en humor in een andere taal? En ik ben bang dat ik hier onder valse voorwenselen ben. Want volgens mij is er daarop maar één antwoord: door het rijm te laten varen. En dat is juist iets wat ik bij de gedichten van Annie Schmidt nooit zou doen. Maar goed, ik ga gewoon verder met de lezing die ik voorbereid heb. En hopelijk kan ik in ieder geval toelichten hoe ik Annie Schmidt wel vertaald heb. Bijna iedere Nederlander kent Annie Schmidt, Annie Schmidts kindergedichten. En de meeste mensen met een beetje taalgevoel weten ze ook onmiddellijk te herkennen. Zelfs als het gaat om een van de zwakkere gedichten dat ze nooit eerder gezien hebben. Je leest een paar regels of hooguit één strofe en je denkt het te weten. Dit is er één van Annie. Door erachter te komen waarom haar gedichten er zo uitspringen, komen wij op de essentie van Schmidts gedichten. En die essentie is juist wat je als vertaler graag wilt weergeven. Er zijn natuurlijk een paar objectieve kenmerken. Het metrum, dat bijna altijd uitzonderlijk strak is, maar ook gevarieerd, ingewikkeld soms. En het rijm, dat bijna altijd vol is, grappig, verrassend, maar toch ook wel losjes. Soms zit er een beetje een slap rijmpje in, maar daar kan je niet over gaan zeuren als je bedenkt dat Schmidt de gedichten vaak voor de krant schreef in een enkele middag of nog minder.
Je kunt ook de betekenis van elk gedicht als iets objectiefs zien. De figuren en het verhaal. Dat is allemaal belangrijk, maar verklaart het fenomeen en de herkenbaarheid nog lang niet. Om dat te doen heb je subjectieve kenmerken nodig. De humor en toon, haar sprankeling. En vooral de sterke aanwezigheid van Schmidt zelf, haar waarden en normen misschien. Anti-autoritair, maar streng. Pro-kind, maar moralistisch. Ik heb een probleem met vele vertalingen, zeker poëzievertalingen in het Engels. En dat is dat vele vertalers zich vooral lijken te concentreren op de objectieve kenmerken, alsof het daarmee al klaar is. Wat is er aan de hand? Vinden ze dat ze hun plicht hebben ingelost en dat dat genoeg is? Of zijn ze zo bang voor kritiek dat ze de objectieve kenmerken niet durven los te laten? Terwijl juist dat nodig is om tot een goed gedicht te komen in vertaling. Als ik zo'n vertaling opgediend zie, voel ik me net zo ongemakkelijk als bij de onvermijdelijke vraag in een Nederlands restaurant. Heeft het gesmaakt? Ik denk dan boos, heeft de kok het zelf niet geproefd? Maar je mag niet klagen, want net als een flauwe of onsmakelijke maaltijd perfect overeen kan komen met de menukaart, zo komt de flauwe vertaling overeen met objectieve kenmerken. Bij Schmidt dus is voor mij de betekenis veruit de minst belangrijk. En dat is logisch, vind ik. Want de betekenis verandert van gedicht tot gedicht. Het is geen overkoepelende kenmerk van haar werk. Natuurlijk kiest Schmidt bepaalde dingen omdat ze rijmen. En die vrijheid moet ik ook hebben, wil ik de kwaliteit van de oorspronkelijke gedichten benaderen. Of Peppy snauw naar olifanten of naar krokodillen snauwt, kan mij echt niet schelen. Ik neem een pragmatische benadering. Om de vertalingen te laten klinken, moet ik dingen veranderen. Ik had wel het grote voordeel dat het hier om een boek gaat dat gelijktijdig in het Engels en het Nederlands verscheen. En Siep Postuma heeft de illustraties gemaakt met zowel het origineel als de vertaling erbij. Ik was dus niet gebonden aan illustraties en had wel de vrijheid om die olifanten in krokodillen te mogen veranderen. Hoe dat in zijn werk ging, kan ik goed laten zien met de heks van Circonflex. Even kijken. Verkeerde kant op. Ah, is weer weg. Ja, twee. Sorry. Hier in één illustratie zie je voor de Nederlandse editie een kolonel die op een mokkenstel, die op een zondag omgetoverd is in een mokkenstel, daar links. En naast hem hangt voor het Engels a baronet who's been turned into a TV set. Ik wil een heel gedicht lezen in het Engels. Ik verklap de titel niet, maar kijk maar wie hem het eerst kan raden. I've had enough. I'm not a lamb. I don't want to say hello. I don't want to say yes, sir, yes, ma'am, or hear about how big I am, as if I didn't know. I'll stay out in the yard all day until I'm sure they've gone away. I don't want to eat that mushy rice. I don't want to brush my hair. I don't want to hear their good advice. I want to be naughty, not nice, and lean back on my chair and play pirates in the kitchen sink and finger paint with Indian ink. And when it rains, I'll go and dance in puddles up to my knees. I'll poke my tongue out at my aunts, because when I'm old, I'll have a chance to say thank you and please. And I'll do everything that's wrong the whole day long.
I want to jump on the settee and cover it with grime. I want to scream hysterically and take the dog to bed with me, but I'll say when it's time. That's all the things I plan to do. If they don't like it, I'll say poo. I think that it duidelijk is wel gedicht dat is. Dat is dus nice and naughty. Mijn versie van ik ben lekker stout. Het Nederlands gaat zo en dan zet ik het Engels erbij. Als het mij lukt, dit keer even kijken. Ja. Ik ben lekker stout. Ik wil niet meer, ik wil niet meer. Ik wil geen handjes geven. Ik wil niet zeggen elke keer, jawel mevrouw, jawel meneer. Nee, nooit meer in mijn leven. Ik hou mijn handen op mijn rug en ik zeg lekker niks terug. Ik wil geen vieze havenmout. Ik wil geen tandjes poetsen. Ik wil lekker knoeien met het zout. Ik wil niet aardig zijn, maar stout en van de leuning rutsen. En schipbreuk spelen in de taal en ik wil spugen op het zaal. En heel hard stampen in een plas en dan mijn tong uitsteken en morsen op mijn nieuwe jas. En ik wil overmorgen pas weer met twee woorden spreken. En ik wil alles wat niet mag, de hele dag, de hele dag. En ik wil op de canapé met hele vuile schoenen. En ik wil outdoor gillen, nee, en ik wil met de milkpoel mee en dan het paardje zoenen. En dat is alles wat ik wil. En als ze kwaad zijn, zeg ik Bill. Ja. De objectieve kenmerken van het Nederlandse gedicht zijn vrij dwingend. Drie dubbele rijmen, strak ritme, herhalingen. Ik bleef zo trouw als ik kon, maar wat de subjectieve karakteristieken ook in ere houden. De humor en de natuurlijkheid en ook de mogelijkheid voor kinderen om zich in te leven. Daarom voelde ik mij verplicht om meer vrijheid te nemen. Je kunt natuurlijk wel als eerste regel I've had enough zeggen, maar dan moet je nog twee rijmwoorden vinden voor enough erin verwerken. Ik heb het geprobeerd, maar ik vond het gewoon niets. Ook inhoudelijk heb ik grote vrijheid genomen. De vertaling is voor moderne Engelstalige kinderen bedoeld en dat gedoe met handjes geven is cultureel heel vreemd, erg Nederlands. Ik besef wel dat het ook in Nederland gedateerd is, maar voor Engelstalige landen nog veel meer en ook nog veel meer klassegebonden. Toevallig is deze eerste strofe een van de plekken waar ik de meeste vrijheid genomen heb in het hele boek, maar ik sta er nog steeds achter. Dit boek is in Nederland uitgegeven voor expats en toeristen en voor Nederlanders om te kopen als cadeau. Dat betekende dat er geen duidelijk doelgroep was. Ik hoefde me niet aan te passen aan een bepaald accent of idioom. Maar tegelijkertijd moest ik proberen iedereen tevreden te stellen. Een grappig voorbeeld vind je in de derde strofe. Dat ruimt voor zowel de meeste Britten als de meeste Amerikanen. Voor Amerikanen heb je het driedubbele rijm, dance, ants en chance. Voor Britten is het dance, ants en chance. Wat grappig is en eigenlijk ook triest voor mij als Australiër, is dat het niet ruimt voor de meeste Australiërs. Die dance en chance zeggen, maar dat combineren met ants. Omdat het boek ook voor Nederlanders bedoeld was, was het leuk als ik dingen zoals de namen van sommige iconen kon handhaven. Bij de Spin Sebastian, bijvoorbeeld de Spin Sebastian. Het probleem hier is dat Sebastian zich in het Nederlands heel makkelijk laat rijmen. Maar de Engelse naam Sebastian ruimt bijna nergens op. En de structuur van het gedicht vereist dat de naam aan het eind van de regel komt. Om de vertaling van het beroemde begin te laten lukken, had ik een echte aha-oplossing nodig. Ik moest ook de titel veranderen.
Om jullie geheugen op te frissen, wat Jasper net gedaan heeft trouwens. Het Nederlands gedicht heet Sebastiaan en begint zo. Dit is de spin Sebastiaan. Het is niet goed met hem gegaan. De Engelse versie heet Sebastian Spider en begint. This is poor Sebastian S. He got into an awful mess. Als je denkt aan de overbekendheid van sommige Schmidt-gedichten, weet ik niet of het een onverdeeld genoegen is om uit Koog aan de Zaan of Hellemansluis te komen. Dus voor die mensen is het misschien fijn om te horen dat ik ervoor gekozen heb om de plaatsnamen niet aan te houden in mijn vertalingen. Wegens onuitspreekbaarheid, onrijmbaarheid en omdat ze een buitenlandse lezer helemaal niet zeggen. Ik kan wel een voorbeeld geven van hoe je het mogelijk kan maken om ze wel te handhaven door dingen te verengelsen. Dit is van een cabaretliedje dat erg plaatsgebonden is. Ik ga het niet zingen, maar gewoon lezen. Een momentje. What's the weather like now in The Hague? Is the mist blowing in from the sea? Can you still catch a whiff on Den Way of the colonies and of satay? Is the guest house still there down on Falkenbosch Square with those people from 1902? Is there still almost nothing to do? What's the weather like now in The Hague? Ik wil graag eindigen met nog een heel gedicht. En dat is een waarvan ik lang dacht dat het onvertaalbaar was. Dit keer wil ik eerst het Nederlands lezen om de vertaalproblemen te laten zien. Ik denk dat de grootste probleem is vrij duidelijk als je het hoort. Maar er zijn heel veel andere dingen die in het gedicht spelen, zoals woorden die vreemd uitgesproken worden, dat soort dingen. Ik lees het eerst in het Nederlands en dan in het Engels met het Nederlands erbij. De mislukte vee. Er was er eens een moedervee en had ze kindertjes, ja twee. Twee kleine veeën kindertjes met vleugeltjes als vlindertjes. Ze waren beide mooi en slank, maar het ene kind was lelieblank, zoals de veetjes wezen moeten. En het andere kind zat vol met sproeten. De moeder was heel erg ontdaan. Ze was het kind met levertraan, met katjesdauw, met tijgermelk. En ze doopte het in een bloemenkelk. Maar het hielp geen steek, oh nee, het was en bleef een sproetenvee. Mijn dochter, zei de moeder toen, nu kan ik niets meer aan je doen. Je bent als vee, zacht uitgedrukt, volledig en totaal mislukt. Ga naar de koning Barrebijt en zeg daar, Uwe majesteit, mijn moeder doet de groeten. Ik ben een vee met sproeten. Wellicht neemt koning Barrebijt je dan in dienst als keukenmeid. Die man heeft altijd wel ideeën voor min of meer mislukte veeën. Het veetje ging direct op weg. Het sliep s'nachts in de rozenheek. En het prevelde de hele tijd. O sire, uwe majesteit, mijn moeder doet de groeten. Ik ben een vee met sproeten. En toen ze aankwam in de stad, stond ze te trillen als een blad. De koning opende de deur en zei, gedaag, waar komt u voor? En wit van zenuwachtigheid, zei het veetje, uwe majesteit, mijn moeder doet de groeten, ik ben een spree met voeten. Wel, sprak de koning heel beleefd, ik zie wel dat u voeten heeft, maar u bent op mijn oude dag de eerste spray die ik ooit zag. Toen heeft hij dadelijk gebeld en het hele hof kwam aangesneld. De koning zei, dit is een spray. Iets heel bijzonders. Geef haar thee en geef haar koek en geef haar ijs. Ze blijft hier wonen in het paleis. Nu woont het veetje al een tijd aan het hof van koning Barrebijt. En niet als keukenmeid, oh nee, ze is benoemd tot opperspree. Ze heeft een gouden slaapsalet en gouden maaltjes voor haar bed. En alle heren aan het hof,
die knielen voor haar in het stof. Waaruit een ieder weer kan lezen dat men als vee mislukt kan wezen, maar heel geslaagd kan zijn als spree. Dit stemt ons dankbaar en tevree. Zo, hier komt de vertaling met de mogelijke oplossingen. The fairy farrier. A mother fairy long ago preferred her kids to be just so. The kids in question were two girls with shining wings and golden curls. The oldest one was sheer perfection and had a fairy's white complexion. The second girl, though just as graceful, was kind of freckly. She had a face full. Her mother did what she could do. She washed her cheeks with catkin dew. She dabbed her brow with tiger's milk and bandaged it with magic silk. She dipped her in a rain-wet lily. It made the freckles no less silly. Oh, daughter dear, her mother sighed, your freckles have just multiplied. As fairies go, and here she started talking faster, you're hopeless, you're an absolute disaster. Good. Go now to old King Scarabee and say, oh, please, your majesty, I beg you for your kind protection. I'm a fairy with a rare complexion. With any luck, King Scarabee, who's known for his philanthropy, will help a sad and freckly fairy. He might employ you in the dairy. The fairy left without delay. She slept at night and flew by day and muttered softly on the way, I beg you, please, your majesty, protect you for your kind connection. I'm a fairy with a rare complexion. She reached the town all worn and wan and feeling scared and woebegone. The king himself came to the door and said, what can I do you for? And very, very timidly, she stammered, please, your majesty, protect you with your fair complexion. I'm a rarey for your kind collection. I'm fair indeed, the king replied. I bathe in milk. Please come inside. Are you acquainted with Queen Mary? You know, I've never met a rarey. He clicked his fingers in the air, and all at once his court was there. This is a rarey, a creature most extraordinary. Give her some cake and some chocolate too. Give her some clothes and a room with a view. The fairy now lives happily, a guest of old King Scarabee. She's not a milkmaid in the dairy. Oh no, she's now the royal rarey. She has a golden bedroom suite and golden slippers on her feet, and dukes and princes, lords and all are gladly at her beck and call. If nothing else this goes to show, a total misfit as a fairy can be a big hit as a rarey. That kind of thing is nice to know. Geweldig, David. Jij moet volgens mij op de dag dat je dit bedacht, dat je het allemaal klopte, moet je echt zo gelukkig zijn en zo blij. Of ben je dan echt, ga je juichend door je huis? Of ja. Als je op zo'n foto komt. Ja. Ik begrijp het. Nee, echt geweldig. Zo ontzettend goed. En je merkte ook dat iedereen lachte. En ik moest ook weer vreselijk om lachen hoe goed het nog werkt. Maar heb je trouwens, sinds het boek uit is, ik bedoel, de status van Annie M. G. Schmid is hier enorm. Iedereen, haar werk is enorm bekend en ontzettend geliefd. Merk je ook dat het dezelfde soort reacties heeft van Engelstalige kinderen en hun ouders? Kun je daar iets over zeggen? Ik krijg bijna geen reacties, maar... Nee? Ja, lees je dit wel eens voor buitenlandse gasten of lezingen? Eigenlijk zou dat moeten. Ja, ik heb het alleen in het kader van lezingen over vertalen af en toe een gedichtje voorgelezen. Ja. Dus, ja. Maar de status die ze hier heeft is nog niet wereldwijd... Maar ik heb van de week een contract ondertekend voor een Amerikaanse uitgever die een selectie van deze gedichten gaat uitgeven. Geweldig. Dus, ja.
Goed nieuws. Ja. Heel leuk. Nog één laatste vraag. We hebben het de hele tijd gehad over het bewerken en hoe ver je daarin kan gaan. Op wat voor manier dat ook, hoe je het naar jezelf toe kan trekken. Je hebt dat ook gedaan. Je moest die vrijheid ook nemen. De erven, Annie Emger, hebben die volledig ook carte blanche gegeven? Mocht je doen wat je wilde? Nou, waren er regels? Nou, ik ben Annie Schmidt vertaler geworden door die erven. Okay. Omdat de zoon van Annie Schmidt, Flip van Duin, ja. hij zocht een vertaler voor de website. Dat is 13 jaar geleden. En dan heeft hij mijn naam gekregen en ik moest een soort auditie doen. Okay. Ik moest op een mooie Pinksterdag vertalen en nog een paar gedichten. En zingen ook, of niet? Nee, dat hoeft hij niet. Okay. Gelukkig. Okay. Maar hij is gewoon heel blij, want hij vindt zelf dat het ook dat moet tot leven komen in een andere taal. Ja. En Annie Schmidt, zij deed het zelf sowieso ook niet zo van dat de tekst heilig is. Want met Jip en Janneke bijvoorbeeld heeft ze het steeds hernieuwd. Heeft ze steeds dingen veranderd toen ze nog leefde. Ja. Dus het is zeker gelukt, die levendigheid. Ik bedoel, echt geweldig gedaan. En veel succes met de Amerikaanse vertaling. Dat het de hele wereld over mag gaan. Dames en heren, David Kolb. Oké, we lopen een klein beetje uit, maar dat moet kunnen natuurlijk op deze Nationale Vertaaldag. We zijn toegekomen aan weer de jaarlijkse uitreiking. U ziet ze al staan de hele avond, de vertaalduivel en de vertaalengel. We zijn weer twee winnaars, want jazeker, we spreken over winnaars zelfs bij de vertaalduivel. Het is een vriendelijke por, een vriendelijke kriebel. De jury, bestaande uit Molly van Gelder, Els van der Pluin en Martine Vosma, is tot een zeer deskundig oordeel gekomen en heeft twee fantastische winnaars uitgekozen. En het rapport gaat voorgelezen worden door de voorzitters, dames en heren, Martine Vosma. Ik hoop dat ik het kan lezen. Ik had mijn eigen bril vergeten, dus ik heb er eentje geleend. De vertaalengel en de vertaalduivel zijn trofeeën die jaarlijks namens de werkgroep Literair Vertalers van de Vereniging van Letterkundigen worden uitgereikt. De vertaalengel eert personen of instanties, niet vertalers, die zich verdienstelijk hebben gemaakt voor het vertaalvak, voor de kwaliteit van vertaald werk of voor de positie van de vertaler. De vertaalduivel heeft vooral een speels en prikkelend karakter en is bedoeld als uitnodiging om iets te doen of na te laten in het belang van het vertalersvak. De jury komt snel tot een keuze. De vertaalengel 2013 gaat naar Kees Hoelierhoek. De vertaalduivel is voor de Nederlandse Taalunie. We mogen rustig zeggen twee steunpilaren van de literaire wereld. We beginnen met de engel. Vertalers praten onderling natuurlijk het liefst over ingewikkelde vertaalproblemen en briljante vondsten. We zouden zeeën van tijd willen hebben om een zwierig binnenrijm, een venijnig scheldwoord, een krankzinnig dialect feilloos te vertalen. En die tijd nemen we vaak ook, maar soms gaat het ten koste van onze nachtrust of van de huiselijke harmonie. En ten koste van de alledaagse en praktische aspecten van het vak. Gelukkig is er een aantal instanties dat zich inzet voor de positie van de vertaler en zijn haar dagelijks brood op de plank, zoals natuurlijk onze eigen VVL. Mede op instigatie van de VVL werd in 1986 de Stichting Lyra opgericht, een auteursrechtenorganisatie voor schrijvers en vertalers. Lyra betaalt aan auteurs vergoedingen uit voor het gebruik en hergebruik van hun teksten. Vertalers kennen Lyra vooral van de leenrechtvergoeding voor vertaalde teksten die ze jaarlijks ontvangen, maar ook van de Stichting Rechtshulp Auteurs die in 1990 door Lyra samen met de VVL, met de VSNV moet ik wel zeggen, werd opgericht. Deze stichting heeft al menig schrijver en vertaler uit de problemen geholpen. Een deel van de inkomsten van de Stichting Lyra gaat naar het Lyra-fonds en wordt besteed aan sociaal-culturele doelen. En daar hebben ook veel vertalersinitiatieven van geprofiteerd. Zo krijgen, om maar een paar voorbeelden te noemen, de VSNV, de Literaire Vertaaldagen, de Vertalersvakschool en ook deze
vertaalslagsubsidie uit het Lirafonds. Kees Hoelierhoek was een van de oprichters van de stichting Lira. Hij heeft Nederlandse taal en letterkunde gestudeerd, schreef proza, scenario's, hoorspelen en toneelstukken en zet zich al vanaf 1986 in voor de stichting Lira. Hij is vaak gelauwerd. In 2002 is hij benoemd tot ridder in de Orde van Oranje Nassau. In 2008 kreeg hij de ANV Visser Neerlandia prijs voor het behartigen van de belangen van schrijvers in Nederland. En nu willen wij op onze beurt hem met deze prijs bedanken voor zijn inspanningen ten behoeve van vertalers. Uiteraard willen wij met onze vertaalengel ook de stichting Lira in het zonnetje zetten, maar de engel is toch in de eerste plaats bestemd voor Kees Hoelierhoek, persoonlijk. Wat we in hem waarderen is zijn strijdvaardigheid, zijn juridische kennis en dat alles gelardeerd met een droge humor waarmee hij de taaiste onderwerpen verteerbaar weet te maken. Onvermoeibaar, alert, een echte engelbewaarder. Helaas heeft de eigen beschermengel van Kees het af laten weten. Dankzij een gemene val in februari heeft hij zijn schouder gebroken. Hij is net geopereerd, ligt nog in het ziekenhuis. Maar gelukkig heeft Jeanne Hoelierhoek, komt de honneurs waarnemen en zal zij namens hem de engel in ontvangst nemen. Dat in ontvangst nemen moet u niet letterlijk nemen, want anders dan, ik vrees dat Jeanne dan haar dankwoord niet zal kunnen uitspreken. Ja, dankjewel. Ik heb het niet verdiend, maar ik zal het doorgeven. Ja, ja, want het in ontvangst nemen nu van de engel zou wel de totale ondergang van de hele familie betekenen. Dus ik zal het zo voor je vasthouden. Ja. Ik was net neergevlijd in een wiegje, deed voor het eerst mijn ogen open. En daar zag ik al dat zich een soort vertaalengel over me heen boog. Toen was het beroep voor mij onontkoombaar. Maar ik sta hier nu niet als vertaalster, maar vooral als de zus van mijn broer, die gisteren is geopereerd, die ik vandaag aan de telefoon sprak en die iets van zijn elan tijdelijk kwijt is, maar ik ben ervan overtuigd dat dat weer terugkomt. Hij heeft het dankwoord voor mij opgeschreven, met één hand. En met wat smileys erbij, daar waar ik moest proberen, zei hij erbij ironisch te glimlachen. Zo ook schreef hij vroeger voor mijn zus en mij versjes die we moesten voordragen als een van onze ouders jarig was. Ditmaal heb ik niet onder zijn leiding gerepeteerd. Ik hoop desondanks dat het lukt. Ik ga nu voorlezen wat hij heeft geschreven. Hij doet dan eerst nog even of hij mij is. Wordt dan zichzelf. En die overgang is... moet ik iets doen? Ja. Die overgang van mij, zogenaamd mij, naar hemzelf is heel duidelijk. Dames en heren, waarde collega's. Namens mijn broer, die momenteel na zijn operatie van gisteren net is bijgekomen uit de narcose, waarin hij heel veel vriendelijk glimlachende engelen om zijn bed heeft zien staan, wil ik de jury en de werkgroep Literair Vertalers hartelijk dank zeggen voor de prijs die hem ten deel is gevallen, de Vertaalengel 2013. U begrijpt dat hij het erg betreurt niet zelf hier en nu aanwezig te kunnen zijn, nu hij op 10 februari in een verraderlijk glad Amsterdam ongelukkig ten val kwam. Daarom heeft hij mij gevraagd dit dankwoord namens hem uit te spreken. In zijn eigen bewoordingen luidt dat als volgt. Ik weet niet hoe het komt, maar het is waar. Vertalers hebben bij mij altijd een streepje voor gehad.
Het zal wel te maken hebben met het feit dat ik met een van hen ben opgegroeid en het jeugdig talent in de loop der jaren onder mijn eigen ogen tot bloei heb zien komen. En waarschijnlijk speelde ook een rol dat ik in mijn studententijd in Leiden kennis maakte met Nelleke van Maire, die mij aan het Rapenburg in het studentencafé Taberna avond na avond liet zien hoe je tussen het lezen van Franse poëzie door een mooi glas bier kon tappen, om mij later als bijna vaste tafeldame in de schrijverswereld te vergezellen, terwijl ze tegelijkertijd tal van goede vertalersdoelen creëerde waaraan het Lirafonds zijn geld kon besteden. Een andere aantrekkelijkheid van vertalers is gelegen in het feit dat vertalers vaak ook iets praktisch en zakelijks over zich hebben, waardoor ze in besturen goed bruikbaar zijn. Neem mijn vriend en sinds kort eredokter Rien Verhoef, die zijn tanden evenzeer in Lira's financiën als in het Belgische leenrecht heeft gezet, omdat alles pas op 1 juni 2013 een heel klein beetje te gaan loslaten. Als ik de afgelopen jaren op zoek moest naar nieuwe collega-bestuurders en ik zag in de verte een vertaler lopen, dan had hij of zij al meteen een streepje voor op dichters, romanschrijvers, journalisten en andere onpraktische wezens. Ik citeer. Steun verlenen aan vertalers kan op vele manieren, maar mijn manier verliep vooral via het leenrecht voor in het Nederlands vertaalde boeken. Ik had aanvankelijk zelf een 50-50 verdeling in mijn hoofd tussen de oorspronkelijke auteur van het buitenlandse boek en de vertaler. Ik had daarbij goed naar de paar buitenlandse voorbeelden die er waren gekeken en ik worstelde met de vraag of daarmee de grenzen van het redelijk mogelijke waren bereikt. Zo niet de toenmalige voorzitter van de vertalerswerkgroep. Zij vroeg een verdeling van, als ik mij goed herinner, 10-90 ten voordele van de Nederlandse vertaler. Dat kon Lira wel eens naar mijn inschatting in internationale problemen brengen. We kwamen uit op een streefverhouding van 30-70. Een fantastisch resultaat als het zou lukken. Met een flinke dosis lood in mijn schoenen begaf ik me op weg naar het ministerie van Justitie voor overleg, onderwel alle denkbare argumenten verzamelend ten gunste van die 30-70 verhouding, waarbij de belangrijkste was dat vertalers onmisbaar waren voor het ontsluiten van buitenlandse literatuur. En laat de betreffende ambtenaar daar nou gevoelig voor blijken. Geprezen zij zijn naam. Maar die hoeft niet per se een engel te krijgen. We kregen bij Lira de vrijheid om binnen redelijke grenzen de verdeling van gelden te laten verlopen zoals wij wilden. Ons reglement werd door de minister van Justitie goedgekeurd. Vertalers kregen en krijgen 70% van de leenrecht auteursvergoeding. En toen begonnen zich als vanzelf andere mogelijkheden tot steunverlening te ontvouwen. Een beetje voor het vertalershuis, meer voor de vertalersvakschool, steun voor het vertaaltijdschrift Filter en nog zo het een en ander. Kortom, hoe ongelukkig ik ook op 10 februari terechtgekomen mogen zijn, het is altijd nog met trots dat ik zelfs in mijn val kon denken, wat een geluk dat ik af en toe iets moois voor al die praktisch denkende vertalers heb kunnen doen. Zulke gedachten bevorderen de genezing nog voor het onheil is geschied. Ik dank u wel. Dat was dus mijn broer. Ja. Ja. En dan gaan we nu verder met de duivel die daar iets kleiner is.
waar wel een grote baksteen onder zit, waar die trouwens ook heel nuttig schijnt te zijn, hebben we vanavond geleerd. De Vertaalduivel 2013 is een uitnodiging aan de Nederlandse Taalunie om de komende jaren op het rechte spellingpad te blijven. De Taalunie is opgericht in 1980. Het is een organisatie waarin Nederland, Vlaanderen en Suriname samen beleid voeren op het gebied van het Nederlands. In deze barre tijden, geteisterd door journalistieke heigerigheid, twitteren, pingen en porren, verengelsing en verbastering van onze dierbare moedertaal, lijkt deze organisatie ons geen overbodige luxe. Omdat taal voortdurend aan verandering onderhevig is, zullen er altijd weer vragen opborrelen over de meest uiteenlopende zaken. Daarmee kunnen we terecht bij de Taalunie, bijvoorbeeld via de site taaladvies.net. Daarnaast reikt de Taalunie prijzen uit, onder meer de prijs der Nederlandse letteren, maar ook de toneelschrijfprijs, de scriptieprijs en de inktaap. Volgens mij is de inktaap zelfs vandaag uitgereikt, als ik het goed heb. De Taalunie biedt ook steun bij het organiseren van evenementen en bij het bevorderen van de vertaalvaardigheid, zoals in het door haar opgerichte expertisecentrum Literair Vertalen in Utrecht. Dat vinden wij vertalers natuurlijk allemaal heel nuttig. Maar waar we het hier over willen hebben is de spelling. Iedere schrijver en vertaler wordt geacht zich te houden aan de officiële spelling zoals vastgelegd door de Nederlandse Taalunie. En daar begint het geduvel. De eerste spellingwijzigingen van na de oorlog resulteerden in 1954 in een officiële woordenlijst die meer dan 40 jaar stand hield. De officiële spelling was misschien niet altijd even makkelijk, maar wel standvastig. En de eerste grote herziening volgde pas in 1996. Toen wij taalgebruikers daar net aan gewend waren, volgden er krap 10 jaar later, in 2006, alweer nieuwe spellingregels. Dat riep en roept weerstand op. Ongetwijfeld heeft de Taalunie vele argumenten voor deze wijzigingen, maar een levende taal laat zich niet voor 100% vangen in systemen, hoe logisch en efficiënt die ook mogen klinken. Waarom deze veranderingen, vragen we ons af. De meeste mensen zal het om het even zijn of ze een pannenkoek dan wel een pannenkoek bakken. Maar professionele taalgebruikers, zoals schrijvers, vertalers, redacteurs, persklaarmakers, leraren, journalisten, hebben veel last van deze snel opeenvolgende spellingwijzigingen. Ze moeten tenslotte telkens weer nieuwe regels leren. We accepteren een mate van inconsequentie, van tegenstrijdigheid zelfs. Van onze taal. Hoeveel regels je ook opstelt, er zullen altijd uitzonderingen blijven bestaan. Oepla, sorry. Alsjeblieft, Taalunie, gun de spelling haar welverdiende rust. Ook deze schone slaapster wacht wat ons betreft minstens 100 jaar slapen en zal daarna, als ze wakker gekust wordt door haar prins, nog steeds even lieftallig zijn. Nou, het echte beeldje zal ik niet, gefeliciteerd, zal ik niet overhandigen, zijnde het nogal zwaar. Dames en heren, een Vlaming in Amsterdam om 22:00 s'avonds, het is 22:30, het moet wat. En nu heb ik nog een speech van 30 minuten, wat had u gedacht? Geachte jury, dames en heren vertalers, geacht publiek. Een dapper man kijkt de duivel in het gezicht en zegt hem dat hij een duivel is. Dat zei James A. Garfield, die maar enkele maanden president van de Verenigde Staten was. Ik kijk deze vertaalduivel niet alleen onverschrokken in de ogen, ik neem hem zelfs met plezier en liefde in ontvangst. Want ik was nog geen dag in dienst van de Taalunie op 7 januari, om precies te zijn, toen ik hoorde dat uw geachte jury deze instelling de vertaalduivel had toegekend. Er lag al een brief klaar. Ik las: het leek ons een goed idee om dit jaar het duiveltje uit te reiken aan de Taalunie, die zich natuurlijk zeer verdienstelijk maakt op de meest uiteenlopende gebieden, waar wij als vertalers dan ook oprecht dankbaar voor zijn, maar die ons ook de nodige hoofdbrekens bezorgt. Einde citaat.
En ik dacht, het kan toch niet waar zijn dat de Taalunie de literaire vertalers tegen zich in het harnas jaagt. Ik ken literaire vertalers als een weinig agressieve beroepsgroep die niet gauw naar de wapens grijpt. En ik ken de Taalunie inmiddels ook al redelijk. De Taalunie houdt van literaire vertalers. Dat meende ik toch meteen te kunnen opmaken uit diverse documenten. Een kleine bloemlezing. Van goede literaire vertalers hebben we er nooit genoeg. Mede dankzij literaire vertalingen zijn wij in staat culturele drempels te nemen. Een vertaler is een cultureel bemiddelaar. Vertalingen naar het Nederlands vormen voor veel mensen de toegangspoort tot de wereld. Enzovoort. Deze citaten staan natuurlijk in een context van wat de Taalunie doet of van plan is te doen met om het literair vertalen te bevorderen. Ik zou daarover breed kunnen uitpakken als we vandaag de vertaalengel hadden gekregen. Maar die vertaalengel komt alleszins toe aan Kees Olierhoek, die ik bij hier oprecht feliciteer voor alles wat hij bij Lira doet in het belang van de vertalers. De vertaalduivel dus, voor de Taalunie. U zei net dat die bedoeld is om de Taalunie uit te nodigen de komende 50, het werden er zelfs 100, jaar van de spelling af te blijven. U schreef in uw persbericht, literair vertalers willen af van die snel opeenvolgende spellingwijzigingen. Nu wil ik toch een klein iets rechtzetten. Ten eerste, de spelling van het Nederlands is niet makkelijk. En niet iedereen vindt alles even mooi of even logisch. Ik neem even een zijsprongetje. Ergens in het midden van de vorige eeuw kwam de behoefte aan een verkeersreglement, omdat het aantal auto's toenam. Engeland had al zo'n reglement en dat werd overgenomen op het Europese vasteland. Met uitzondering van het linksrijden, maar met het behoud van de voorrang van rechts. Daar is in gespecialiseerde milieus decennia lang over geëmmerd, over die voorrang van rechts die eigenlijk een voorrang van links had moeten zijn. En af en toe duikt het zelfs nog op. En natuurlijk gaan we die regel niet meer veranderen. Dat zou wat geven. Als er iets wordt bijgesteld, dan is dat omdat er bijvoorbeeld een nieuw voertuig is uitgevonden of omdat het daarmee mee voor ons allen veiliger rijden wordt. Net als het verkeersreglement is ook de spelling een geheel van afspraken waar de ene zich beter in thuis voelt dan de andere. Maar we hebben ze gewoon nodig, die regels. En af en toe zijn er aanpassingen nodig. Maar zoals ik al zei, ik wil iets rechtzetten waar het gaat over om die snel opeenvolgende spellingwijzigingen. Ik durf te beweren dat er voor iemand van 80 jaar tijdens zijn leven veel veranderd is, maar niet voor wat betreft de spelling. Er is een wijziging geweest in 54 en één in 95 of 96 en 10 jaar later nog eens in 2005 zijn daar wat kleine aanpassingen bijgekomen, detailkwesties en vooral vereenvoudiging van de regels. Dat vandaag de indruk nog steeds leeft dat de spelling regelmatig veranderd wordt, als ik het als relatief buitenstaander evalueer, vooral in stand gehouden door een beperkte groep mensen die die perceptie graag hoog houdt om God weet welke reden. Maar bon, hoe gaat het nu verder met de spelling? U weet, de spelling ligt officieel vast in de woordenlijst Nederlandse taal. Die kunt u raadplegen op onze website die lijst wordt ook gepubliceerd in het bekende groene boekje. Het comité van ministers van de Taalunie heeft besloten elke 10 jaar opnieuw zo'n lijst te publiceren. Die ministers, dat zijn de bewindslieden van onderwijs en cultuur van Nederland en Vlaanderen, voor Nederland dus Jet Bussemaker en Sander Dekker. Die ministers zullen elke 10 jaar een nieuwe editie van de woordenlijst uitbrengen. Dat was in 2005 zo, dat gebeurt weer in 2015 en dan in 2025. Maar voor u nu begint al aan te roepen, ho, laat ze daarmee ophouden, zal ik u uit uw nood halen. Luister goed, er komen geen nieuwe spellingregels. Het comité van ministers heeft dat in 2007 al besloten en dat ook naar buiten gebracht. Kennelijk is de boodschap niet aangekomen, of misschien geloofde u uw oren niet, of misschien kunt u er geen genoeg van krijgen om de minister te horen of mij te horen zeggen, er komen geen nieuwe spellingregels. Het comité vindt namelijk dat met de laatste relatief bescheiden aanpassingen in de woordenlijst de spelling van het Nederlands nagenoeg beschreven is. Of, om het in hun bewoordingen te zeggen, het regelsysteem van de Nederlandse spelling is met de editie van 2005 voltooid. Maar misschien vertrouwt u het nog niet. Want als er geen nieuwe regels komen, waar dan wel een nieuwe editie van de woordenlijst in 2015? Omdat er steeds nieuwe woorden in onze taal binnenkomen, vaak ook uit andere talen. Als de spelling ervan tot twijfel kan leiden, dan komt het woord in de woordenlijst. Denkt u maar aan woorden als, voor een Vlaming
Salduswet, Hoodie, Boonga Boonga, Fablet, Rubik-akkoord, Frits-Chinees, ik kende ze een maand geleden niet, woorden die geen enkele vertaling zou willen missen, toch? Ze gaan gespeld worden volgens de bestaande regels. En misschien ten overvloede, woorden die nu al in de woordenlijst of in Vandalen staan, zullen niet van spelling veranderen. Wij van de Taalunie zullen de komende 50 jaar dus alleen regels laten veranderen als een evidente, brede maatschappelijke wens ons daartoe aanzet. Kortom, als u het wil. Die vertaalduivel was dus niet nodig geweest. Dat ik hem toch met liefde en plezier in ontvangst neem, is omdat ik het graag, heel graag, nog een keer wil zeggen en omdat ik de literaire vertalers gerust wil stellen. Sterker nog, ik wil jullie graag een hart onder de riem steken. Dus een laatste keer, dames en heren vertalers, leden van de jury. Wees gerust, de spelling blijft zoals die nu is. De woorden en de regels blijven hetzelfde. Dus daarover kunnen we nu ophouden. Maar nu we dankzij deze duivel toch met elkaar in gesprek zijn, wil ik u nog iets anders zeggen. Ik had gezegd een half uur, hè? Sommigen onder u kennen mij misschien uit een vorig leven in het Huis van het Boek als directeur van Boek.be. Dat is de branchevereniging van het boekenvak in Vlaanderen. In het Huis van het Boek zit, behalve de boekhandels- en uitgeversvereniging, ook de Vlaamse auteursvereniging, de VAV. Toen die VAV in 2006 werd opgericht, heb ik ervoor gepleit dat de auteurs ook in dat huis zouden komen. Aan de basis van ieder nieuw boek staat immers een schrijver. Logisch dus dat ook hun belangen meetellen. In de VAV zitten ook illustratoren en vertalers. En daar geldt dat ook voor. Vorig jaar, toen ik nog niet bij de Taalunie zat, ben ik mee in de bres gesprongen voor de positie van de vertalers in het uitgeefproces. Die is op zijn zachtst gezegd zwak, zeker in deze crisistijd. Er zijn uitgevers die zonder blikken of blozen uit winstbejag voor een goedkope vertaling kiezen en dat is vaak niet de beste. Je zou ze een vertaalduivel geven. Maar zo'n duivel aan de uitgevers geven, dat gaat natuurlijk niet en aan één uitgever zou onverstandig zijn. We moeten er dus iets anders aan doen. Tussen de Taalunie en de literaire vertalers zijn er goede contacten, dat heb ik al gemerkt. Vooral het expertisecentrum literaire vertalen van de Taalunie en het nieuwe masterprogramma. En met deze duivel op mijn schouder, of eigenlijk dankzij deze duivel, zeg ik in alle oprechtheid, ik vind dat we elkaar nog beter moeten zien te vinden. We hebben elkaar nodig, dat zei ik al in het begin. Eerder dus dan de vertaalduivel op te vatten als een terechtwijzing, beschouw ik hem als een aansporing om samen met u de strijd aan te gaan voor wat het echt om gaat als het over de toekomst van literaire vertalen gaat. En dat zijn goede vertalingen, respect voor de vertaler en een behoorlijke vergoeding. Daarvoor is alle ruimte nu de bekommernis om de spelling van u is afgevallen. Laten we daar straks samen een duvel op drinken. Dank u wel. Als ik dan nog één klein woord mag zeggen als reactie. Namen van uitgevers komen vaak boven borrelen als het over de duivel gaat. Maar de namen die mensen die mensen van wie de namen komen boven borrelen, zijn deze prachtige duivel niet waard. Dankjewel, Martien. Dames en heren, het was een meer dan vol programma en we zijn aan het einde gekomen. Maar niet ga ik afscheid van u nemen voordat ik heb gezegd dat het wel een hele vertalersweek lijkt. En niet alleen maar een vertaalslag vandaag, want op donderdag 7 maart is de slotpresentatie van de Europese Vertalersfabriek. En dat zijn 6 beginnende vertalers, 3 Frans-Nederlands, die Nederlands-Frans, die voorlezen uit hun eigen vertaling waar ze de afgelopen 9 weken onder begeleiding van professionele vertalers aan hebben gewerkt. U bent daarbij van harte welkom. Er zijn nog enkele plaatsen. Niet heel veel, maar nog enkele is mij verzekerd. Het vindt plaats in de bibliotheek van het Letterenfonds. Om 8:00, de toegang is gratis, maar meld u dan wel even aan op vertalershuis@letterenfonds.nl. Dus de slotpresentatie van de Europese Vertalersfabriek. Dan wil ik nog heel graag natuurlijk eerst alle sprekers van vandaag
bedanken ziet ze daar David Kolmar, Ivo de Wijs, Janine Brocht, Barbara Stok en Jan-Pieter van der Sterren voor hun prachtige referaten. Ik wil de SLA bedanken voor het huis weer. Ik wil de werkgroep Vertalers bedanken voor de organisatie. Dat niet mogelijk was geweest zonder de hulp van het Lerafonds. En u natuurlijk voor uw tomeloze aandacht. Nu gaan we met elkaar praten en bier drinken. En graag tot een volgende keer. Tot ziens.